Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent, Noorderwien Live. De laatste van dit jaar, zet ik hem er even bij. Het goeie nice voor mij. Ik ben net voor jou thuis is, maar nee, weekend ben ik gewoon weg. Weekend gewoon lekker troffen tot onbelangrijk. Dus blijf er lekker bij. Radio, televisie, internet, op alle mogelijke manieren wordt te volgen hier. Wat zit er met jou? Ivo die zit hier aan de zijkant en die zit even te patiënt. Denk ik, is het al een beetje kreers? Ja, kent ze een beetje? Nee? Ja, nee, maar is mem zocht hè? Dus, Oh. ja, dan moet even kreers. En ik had maar de kries diner, had ik beloofd om haar even te zwaaien. Ja. Hoi mem. Hoi, mem. Ja. Dag Regina, hoe is het? Dag Willem. Mooie kriesdagen hoor. Ja, is toch ook mooie kriesdagen hoor. Ja, wie gezellig. Gewoon klassiek met de familie. Gewoon lekker eten, chillen. Nou, wij ook. Ik heb mijn broer op verzoek gewoon. En dat weer wel leuk. Ja, we hebben hem Sjoerd. Sjoerd! Ja, Oké. ouderwets Sjoerd. En ik heb mijn beste impact. Dus Ja? wie ik in presteren eindelijk ergens beter in. Ja. Goed zo. Zo'n familiair randje, hè? Ja. Ja, maar het is goed, Kaam. Hartstikke Ja, de gardien hing je al ja nog. Hartstikke mooi. Er is weer een vlogmeidje. Misschien is ik al weer rond te zien trouwens op je eigen kanaal. youtube.com/Noorderwien. We hebben Miss Noorderwien achter de bar. En die haar grutte foto komt nog op een gong te hingen hier. Dus dat komt ik nog. En we doen zo nog achter de bar. Praten we even de piffel. Hoe is het trouwens? Kijk je best, ja? Ja, zeker. Waar is mij dan? Mijn vriend. Hoe is het? Nico. Nou, leuk dat je er bent. Welkom. Hey, deze hè? No Fire. Ja, ze zit er ook leer voor, hè? Ik ben blij dat ze er is. Iris Kroes. Mij, de hele band. Iris, welkom. Leuk dat je er bent. Ja, heel leuk om je te wezen. Lief even naar de mensen die is mijn naam huis. Waar is mijn naam? Ja, ik heb Steven op bas. Ik heb Tony op toetsen. Ik heb Wieger op drums. En ik heb Laurens op gitaar. Dit verste band, was het altijd met een paar best? Als met de band spelen ze mensen? Nee, via Tinder. Nee, dat grapje moest ik meisje, maar dat... wij spelen... Of wij hebben nou een paar dingen die samen. En ik vind het altijd heel erg leuk om met band te spelen. Want ik vind juist die variatie heel erg leuk. Met de harp en dan met de band of mijn orkest of wat dan ook. Dus ik ben blij dat we nou maar de vestjes van de EP zeker... Want dat ben bandvestjes ik, onder andere. Net al hè, maar sommige wel. Dus te gek om die mijn band te spelen. Ja. Hast je plaat echt met hun skreun? Hoe je dat is in werking? Nee, eigenlijk net. Nee, helemaal net. Mijn oorteam jongens uit Grace, producer team en songwriting camps in Spanje heb ik die. En ik, hier beweer ik in Burgenbest, hebben een hoes gehuurd, jacuzzi erbij en super relaxed screwen. Dat is wel echt fijn om dat mijn fijne meesken zei ik te doen. En ja, dat is... Het uiteindelijk leidt tot deze EP. En een prachtige plaat. En dan had ik vragen van de Visual in West, solo. Maar ik zei, als de band bij elkaar krijgt, want dat is vaak een heel georganiseerd. Ik weet dat u de praktijk. Komt dan vooral Del. En het is wel heel leuk dat zo aan het eind van dit jaar nog even Del komt met de heren. Want wanneer zit u weer op die cruise? Nou, Orenwieke Snijn. Alleen nog, ik heb nog geen ticket. Dus ik heb geen idee wanneer ik vod mag. Serieus? Dus dat vind ik heel spannend. Ja. Maar dat komt al heel goed. Zijn wat me daar, dus... Zijn wat het regelen, dus... Nog even. In ieder geval teken nog om Joert meisje al met de hele band jullie in Noorderwien te spelen. Ben ik heel blij mee. Wat wordt in eerste noemer? Of wat wordt Jim eerste noemer? Het eerste nummer, dat is The Most. Dames en heren, Iris Kroes, live in Noorderwien. I look down by the water. I gave love and I lost him. I look up to the heavens, but I'm alone. I will drown and go under. I will flounder like it's nothing, like I'm no one, and the burden is mine alone. Nobody I ever knew has even come close to you. That is why I have you on my mind. Wish it wasn't all but true. Now that we are overdue, I can
Dank u. Hier is Kroes. Ik moest heel snel mijn microfoon ziekje, maar dat weer er al even. Straks meer. Met Iris natuurlijk. En de hele moment het album. EP is er eigenlijk nog even zien. No Fire. Hele mooie nummers staan erop. En dit kan je al je heel goede muzikanten bij elkaar weten te vinden. Ik kom straks bij de volgende gast. Guillaume Versmasteen, Anna Linda. Maar ik ga eerst even een rondje achter de bardel gaan. Daar zit intussen al je missen. Even weer voorstellen. Hoe is het ook alweer? Anne, Jij bent Miss... ik ben de first runner-up geworden van Miss Beauty of Friesland. Oké, ik ga nog even terug. Welkom. Hallo, hoi. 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 Hoe is het ook alweer? Manon, Manon. Ja. En welke Miss Beauty titel had je ook gekregen? Miss 10 of Friesland 2018. Ja, precies. Hè? Ja. Nou, doe best Miss Noorderwien. Ik zeg Sanne ik nog erin, maar die komt straks denk ik nog. Dag Sanne. Sanne Roffel, hoe is het met jij? Ja, heel goed. Ja. Ja, zeker. Zit er prachtig bij hè? Ja, hi dames. Ja. Zeg maar even hallo, we praten het straks dan wel even door. Maar het is wel leuk dat je meer in ieder geval aan het eind van het hier voor even achter de bar zitten. Dus, alweer druk met de Tariëns van de Nij of net? Zeker, zeker. Ja. Leuk, dat is de best. Welkom. Ik ga naar mijn volgende gasten maar er even bij zitten. Want ze had hier eens een keer solo spelen. Ze had hier al eens een keer met een van de beroemde familie de Grootwest. De zoon van. Het is wel leuk trouwens. Ik Boudewijn de Grote. Heid. Heb ik je letter nog te gast om een tijdje verliezen. Dus dat was wel heel bijzonder. Maar hoe is die zoon mee? Marcel hè? Ja, ik heb Marcel mee. Ja, klopt. Ja. En spelen ze er nog steeds mee of net? Nou, dat was eigenlijk echt voor de gelegenheid dat we een liedje samen gingen doen. En hij is meer, zeg maar, een soort coach voor mij geweest. En mij leren gitaar spelen. En af en toe bel ik hem nog eens als ik een vraag heb. Maar ik heb nu een hele leuke andere gitarist mee. Introduceer even mee. Nou, dit is Roel Zuiderduin uit Jouren. En ja, ik was toevallig bij een optreden, een benefietconcert in Heerenveen. En zijn dochter presenteerde dat. En achteraf kwam ze naar me toe en zei... Ja, mijn vader kan heel goed gitaar spelen. En die houdt ook precies van de liedjes die jij speelt. Nou ja, ik zei, stuur me maar een berichtje of zo. Nou, sindsdien, sinds de zomer spelen we af en toe samen. En ja, het is superleuk om met hem te spelen. Ja, en doe Gustav steeds erom, want ik bedoel, doe spelers, maar dus die vorige keer mijn gitaar. Er was nog een viool bij die. Hoe lang kist dat al? Wist daar al mee dwaan of niet? Nou, vroeger, toen ik 7 was ongeveer, toen ben ik begonnen met vioolspelen. En eigenlijk rond mijn 13e, 14e ben ik daar even mee opgehouden, omdat ik toen vooral met de zang bezig was. En nou ja, toen ik samen met Roel ging spelen, kwam hij met een heel mooi liedje waar een vioolsolo in zat. En toen dacht ik, nou, ik moet eigenlijk die viool er weer bij hebben. Dus... ja, sinds een paar maanden speel ik weer viool. Ja, leuk om het ik te combineren. Rob is prodopaat, mijn oren, solo? Of had zij die gewoon dwongen om mij te komen, Joert? Ja. Nee, ik ben uit vrije wil meegekomen inderdaad. Dus... Nee, dat is goed om te hebben. Nee, het is echt leuk inderdaad, muziek maken. Het muziekstijl is fantastisch. En ja, ik vind het heel leuk om te begeleiden. En, dus graag. Ja. Leuk om te binnen. Welk nummer doe je maar als eerste? We doen als eerste Who Will Watch the Home Place. Dames en heren, mooi dat ze er weer is. Anna Linde, live in Noorderwien. Leaves are falling and turning in showers of gold as the postman climbs up our long hill. And there's sympathy written all over his face as he hands me a couple more bills. Who will watch the home place? Who will tend my heart's dear space? Who will fill my empty place when I am gone from here? And there's a lovely green nook by a clear running stream. It was my place when I was quite small. And its creatures and sounds
could soothe my worst pains, but today they don't ease me at all. Who will watch the home place? Who will tend my heart's dear space? Who will fill my empty place when I am gone from here? In my grandfather's shed, there were hundreds of tools. I know them by feel and by name. And like parts of my body, they've patched this old place. When I move them, they won't be the same. Touching each blessed thing, the chimney, the table, the tree, and my memories swirl around me like birds on the wing. When I leave there, oh, who will I be? Who will watch the home place? Who will tend my heart's dear space? Who will fill my empty place when I am gone from here? Prachtig. Anna Linde mij rolt zich naar nog een paar noemen ze dan, maar dan doe ik even een praat. Leuke Christel trouwens of net? Jazeker, jij ook? Ja, ik heb ook gesjoeld. Ja, hè? Ja, ik hoorde het dan net zeggen. Ik dacht, nou ja, wij doen dat ook. Eigenlijk sjoelen wij de hele winter door. Het lijkt wel een nieuwe hype. Iedereen heeft het over sjoelen momenteel. Maar... Nou, bij ons is het geen nieuwe hype hoor. We doen het echt al mijn hele leven. Beetje kersttraditie. Beetje kersttraditie, ja klopt. Ga je dan ook eens spelen? Dat je zegt, nou, ik heb nog een paar nummers. Eigenlijk... Het komt er vaak van na het gourmetten of weet ik veel wat. Dan pak ik die gitaar erbij, doen we gezellig wat nummers. En, Mooi toch? Ja, is hartstikke leuk, ja. Toch even vooruitblikken. Wat zijn de plannen eigenlijk? Want je ontwikkelt je. Je bent er hartstikke fanatiek mee bezig. Je vraagt Roel niet voor niks om je te begeleiden. Dus dat betekent dat je er ook wat beweging in wil hebben. Ja. Waar wil je naartoe? Ik zou heel graag eigen nummers willen gaan schrijven en uitbrengen. En ik ben een beetje daarmee bezig. Net als de vorige keer, nog steeds een beetje. Alleen, ik loop steeds een beetje vast in mijn eentje. Dus ik ben steeds wat op zoek naar mensen die met mij dat samen willen doen. Zoals komende zondag heb ik weer een afspraak om samen met iemand verder te gaan met de liedjes. Dus ik ben heel benieuwd wat dat gaat worden. En dat is eigenlijk waar ik nu voornamelijk mee bezig ben. Ja. Nou goed, een grappige overeenkomst met Iris, want die hebben bijvoorbeeld van die schrijfsessies. Die zoekt dus blijkbaar ook andere mensen. Jullie trouwens hebben wat gemeen, hè? Dezelfde school. Ja, dat klopt. Ja, Drachten Lyceum, hè? Ja, klopt. En hetzelfde haar. Maar Iris, is dat voor een reden om mijn oren te screwen? Screw-sessies dus. Zeker, ja. En ik heb, bij mij is er echt een wereld van mijn iepengong. Ja. Om zeker ik meestal die is net kerst te gaan screwen en dat versterkt elkaar. En dat vind ik wel echt heel tof. Ja. Ze is dan in een hele groep of zij is ik leerde mij in je persoon zitten schreeuwen? Nee, wij zien, want ik ging dan naar een kamp en dan wie dan een meisje of 40 of zo. Wow. Ja, net al je begin het met alle 40. Nee, maar goed, maar maar dan was dus indeeld om mij zijn trein of mij zijn fjouwer en noemen het te meidje in I en die. Ja, dus dat is dan best wel een leuke opdracht. En dat jouwt die wel een boost om dan ik een heel mooi noemen te meidje. Nou ja, en er ligt van alles en van iedereen wat natuurlijk.
Dus ik ben maar de ziek is wel degelijk mensen dus om lekker mee te schreeuwen. Jazeker, ja. Dat is een vak apart, hè, noemen schreeuwen. Nou, dat is ook zo. En als je in je eentje bent, tenminste dat heb ik dan persoonlijk, dan je gaat toch eigenlijk over je eigen gevoel schrijven. En vaak denk je dan van, nee, moet ik dit nou wel zeggen op die manier? En dan denk ik, ja, dan durf ik het niet zo goed. En als je met iemand bent, dan is het net degene die je over de streep helpt. Of juist zegt van, nou, je kunt ook dit en dit zeggen. En dat, ja, met z'n tweeën of zelfs met meer, vind ik het zelf toch iets fijner. Ik kan me voorstellen. Welk nummer game nood aan? We gaan nu Rollercoaster spelen van Over het mooie nummers gesproken. Danny Vera. Hè? Ja, ik weet net hoe hij hem skreun had. Misschien in zijn eentje, dat weet ik eigenlijk niet. Ik heb geen idee, maar ik ga wel even mijn viool weg. Lees die viool maar even voort. Schreeuwst u wel eens nummers, Roel? Nee, dat heb ik in het verleden wel gedaan. En ik had ook een band die dat toen speelde. Oké. Maar ik schreef, dat schrijven gaat heel langzaam. Ja. En de band verwachtte iets hoger tempo met schrijven. Dus uiteindelijk is, nou ja, dat is lang geleden. Maar dat is wel heel erg leuk om te doen, moet ik zeggen. Zelfschrijven is toch wel, daarmee kun je meer, zeg maar, kleur geven aan je muziek dan het spelen van muziek van anderen. Ja. Maar, ja, nee, ik kan me het voor je voorstellen. Ja, je doet nou wel, maar het is wel echt weer een bloedmooi nummer trouwens. Dus ik ben blij dat ik live spelen, want de top 2000 is op dit tijd bezig. En dat is toch een beetje de grote tropbraak van Danny Vera. Hij fjouwert ook in de top 2000. Ja. En je speelt hem live nou, Rollercoaster. Rollercoaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why, and I will go to the farthest place on earth. I know I can travel all the road you see, 'cause I know you're there with me. You don't have to slow me down, 'cause I will always be around. I will find my way back home, where magnolia grows, where magnolia grows. But I guess you know why I do what I do and where I go. I try to fill an empty space inside, but I can't do that without you. You're even with me in my dreams. I see you sail the 7 seas. I will try to find my way. You're always there tomorrow. You're always there tomorrow. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why, and I will go to the farthest place on earth. I know I can travel all the road you see, 'cause I know you're there with me. You don't have to slow me down, 'cause I will always be around. I will find my way back home, where magnolia grows, where magnolia grows. Here we go on this roller coaster life we know, with those crazy highs and real deep lows. I really don't know why, and I will go to the farthest place on earth. I know I can travel all the road
'cause I know you're there with me. Here we go on this roller coaster life. We know I can travel all the road you see, 'cause I know you're there with me. 'Cause I know, oh I know you're there with me. Heel erg mooi. Mooi nummer van Danny Veerner natuurlijk, Rollercoaster. Annalinde Meij, Roel Joert. Straks dus nog een nummer trouwens, maar een hele mooie vertolking ervan. Is dit een beetje die smaak, Miss Noorderwind of net? Of had het een hele andere smaak dus? Nee, ik vind het wel heel erg mooi inderdaad. Mooi vestje, Dat country-achtige, dat vind ik wel heel erg leuk. Ja. Die smaak een beetje of het over... Nou, ik heb een hele brede muzieksmaak. Wat draai je graag? Nou, ik vind eigenlijk echt van alles. Ik vind top 50 ook leuk. Ja. De hits. De hits, ja. Hield het voor jou? Sorry, wat De zei je? hits? Draai je veel hits, muziek? Ik heb een niet zo brede muzieksmaak. Ik vind vooral de softe popmuziek heel erg mooi, die ik dan zelf met de piano en gitaar kan spelen. Oké, je speelt zelf ook nog? Ja, klopt. Oh, dan moet je hier nog eens even langskomen. Ja, dat zei Sanne ook al. Staat een mooie vleugel voor je. Ja, geweldig mooi. Heb je een leuk jaar gehad? Absoluut. Ja? Ja, ik heb natuurlijk de misverkiezingen meegedaan begin van dit jaar. En echt een super mooie ervaring Ja, gehad. was het een goede ervaring? Absoluut. Super mooie meiden weer leren kennen. En, zoals jullie, mooie vriendinnetjes. Ja, echt heel erg leuk. En onder begeleiding van Sanne natuurlijk. Leuke activiteiten, fotoshoots, catwalk training. Nou ja, noem maar op. Dat je echt weer groeit en heel erg blij bent met jezelf vooral. En dat ben ik Sanne heel dankbaar voor. Ja. Jelte Verdijken? Ja, zeker. Heel bijzonder. Ja, want ik heb in 2018 heb ik gewonnen. En nou ja, het is nu bijna 2020 en ik zit nog steeds... Time flies, hè? Ja. Nee, maar ik zit nog steeds helemaal in het wereldje. Dat blijft wel echt. En dat vind ik ook zo bijzonder. Ja. Leuke ervaringen dus. Ik bedoel, de hele de reis erheen levert natuurlijk een mooie dagen op. Maar daarna dus ik nog. Ja, zeker. Ja. Ik heb 12 december met de dag van de vrachtwagenchauffeur heb ik meegelopen. Dus dat is nou... Mocht je ook rijden? Nee, helaas. Nee, maar ja, dat is gewoon heel bijzonder, dat soort dingen. Ja. En tijdens de finale mag ik de Final Walk zingen. Dus dat is ook heel bijzonder. Ja. Helemaal happy de peppy. Goed. Straks praat ik verder met al die missen. We halen die missen hier achter de bar, dus dat komt helemaal goed. Maar eerst een Nice. Ieder mens is uniek. Daarom begon Pake Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Gezond met Kruidvat. Last van vastzittend slijm? Wij helpen je met Fluimucil Drank Forte. Met 1 inname per dag kun je makkelijker taai slijm ophoesten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. Keukenkopers, opgelet! Deze week profiteert u van hele keukens half geld bij Keukenconcurrent. Dat betekent gigantisch voordeel op al onze keukens. Modern, landelijk design, eiland, greeploos, hoek en rechte keukens. Echt alles voor de helft. Tja, dat is echt ongekend van... Keukenconcurrent. Gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Zocht dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. 4 mei, Noorderwind Live, dus onder oren met Iris Kroes aan haar hele band. Maar eerst het tijdens de provincie bij Karen Bies. Goedemiddag. In Friesland binnen dit jaar rond nota 20 mensen om het leven kwamen in het verkeer, net cijfers van de politie. Onder de deren binnen 6 automobilisten, 4 fietsers, 3 motorrijders, 2 scootmobilisten en 2 scooterrijders. 1 passagier van een auto, een voetganger en een persoon op een elektrische scooter. Opvallend onder cijfers is dat de helft van de dierlijke slachtoffers, alwe mensen, boven de leeftijd van 60 jaar is. Deputaire Avine Fokkens. 11 verkeersslachtoffer is er 1 te veel. En wat dat betreft, dat betreuren we uiteraard zeer. 11 van de 20 die inderdaad 60 plus zijn, dat is zeer opvallend.
En dat geeft ook aan dat het echt om een kwetsbare groep gaat. Het Fries Museum is een van de 3 Nederlandse musea die een quotum hanteert voor de aankoop en presentatie van werk van vrouwelijke kunstenaars. Dat doet blijken uit een onderzoek van de Volkskrant onder 28 musea in Nederland. Het gaat bij het Fries Museum om de kunstcollectie moderne en joerdijstige kunst. Uit het onderzoek dat blijkt dat gemiddeld maar zo'n 17% van de collectie stikken in de musea maken is toch een vrouw. Alle musea beziek je daar verhoring in te brengen. De andere 2 musea met een quotum binnen het Museum Arnhem en het Van Abbe Museum in Eindhoven. Mensen die een constante bromtoon jaren hadden er een soort last van, maar ze melden hetzelfde bij de gemeente. Dat is een van de conclusies van het onderzoek dat de Omroep Friesland in geerwerking met de oren regionale omroepen en de NOS dien had. Hinder van bromtoon of leeg frequent lood komt heel iets vaker voor. Vaak is de oorzaak net bekend en ik net wat je er aan kennen. In de enquête over bromtoon joeg 2/3 part van de respondenten aan dat ze een soort last hebben. Een van deze mensen is Siebrand de Boer uit Tjom. Hij vertelt wat hij erom doet. Ik zet altijd muziek aan. De televisie, radio, een koptelefoon op. Er is altijd geluid om je heen. Want anders dan is het er. Als het stil is, dan jij je dat. Een officier van justitie zei dat ze net goed haar werk dien hebben, doet Lilke Boeren, Arune Jest, met trekkers de Sneldiek opgong. De officier van justitie praat van dreigende en intimiderende boeren en boven dat weer er een soort alcohol in het spul. Het Iepenbier ministerie, de politie en Verskatenministerie zoenen het verbod van trekkers op een Sneldiek handhaven. Maar dat is net slagen, zei het officier van justitie Bregman in het personeelsblad van het Iepenbier ministerie. Het weerbericht ter besluit, er is bewolking, maar ik zie skien. In het noorden en het noordoosten komt nog wat meer bewolking oer. En er is kans op een bui van de Noordzee aan. Het wordt dan 4 graden. De komende nacht vrij helder waar, maar op de meeste plekken lichte frost. En dit weekend ik nachtfrost en oedijs om de 4 graden heen. Maar oedijs zinnen en een koude wien. Actie bij ABD. Kom nu langs en rij naar weg een volledig nieuwe slee. Hey! Ja, het is actie bij ABD. Gegarandeerd het meeste voordeel in december. Kom langs en profiteer van de laagste prijzen en de hoogste inruil. Welkom bij ABD. Het is weer bijna zover. Het spannendste moment van het jaar. De Staatsloterij Oudejaarstrekking. Dan maak je kans op die hoofdprijs van 30 miljoen. Belastingvrij. Of een van de 250 minis. Koop snel je oudejaarslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Hey, kom gezellig neuzen bij Kruidvat. Alle Kleenex zakdoeken, tissues en waterdoekjes voor maar €1 per stuk. Nou, daar haal je je neus niet voor op, toch? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een hoofdprijs van 30 miljoen. Belastingvrij. Je hebt nog 4 dagen om een oudejaarslot te kopen. Ga snel naar de winkel of naar staatsloterij.nl. Speel bewust 18+. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug dus, mijn Noorden weer live, het muzikale dwarsplein van Friesland net. Herman de cameraman, mij volledig kwijt weer. Jullie Herman? Ik ben mijn beeld kwijt, dus ik zeg helemaal niks. Goed, als je het beeld erbij had, televisie of internet, dan wie er wel heel hilarisch. Ja, ik doe ook wat gauw eens voor te hier. Hast u ooit les van cameravrees, hoor? Een hele goede vraag. Nou, Wie dat in het begin met de Voice? Ik bedoel, de kwam natuurlijk uit een relatief anonieme wereld. Ja. In Friesland komen we die wel een beetje, maar en dan is er niet een landelijke bekendheid. ik heb bijvoorbeeld dat als ik camera's sjug op strit of zo, dan denk ik, oh, dat wil ik net. Maar hier vind ik het helemaal niet erg. Als ik met mijn vak bezig ben, vind ik het echt geen probleem. Maar hoe weer het bij de Voice? Grote televisiestudio, wij hebben 2 camera's, maar daarvoor meestal er wel 4 om die heen. Echt ben ik nooit mee bezig geweest, heel eerlijk. Nee. Maar dat komt omdat ik toen gewoon een stuk jonger wie. En dan list alles maar gewoon hoe die hinnen komen. En nou ben ik vol bewust van alle camera's om die hinnen. Dat is voordoeken. Ja, nee, ik denk het je net eigenlijk. Nee.
Ik had je natuurlijk volg die op social media, maar toen had het volgens mij druk om met de Christ, hè? Ja, ik had echt super druk gehad. Het was eigenlijk echt vanuit 10 december tot aan Christnacht. Elke dag letterlijk van Grains naar Roosendaal en naar Ljouwert en naar Amsterdam en naar Sassenheim. En echt het hele land trok krost. Van die Christchens, want ik zeg, die wist op het JRV bijvoorbeeld. En daar best dan mij, volgens mij, een compleet orkest en nou ja, zang natuurlijk. Ja, het is eigenlijk heel gevarieerd, want ik ben naar Roosendaal gegaan met Aline Gemien-Harp en ik hier een concert met de Bazuin uit Oenscherk, mijn orkest natuurlijk. Dus het was super gevarieerd en dat maakt het wel heel erg leuk. Ja. Wisselend, ja. Goed, de plaat. Dus in ieder geval dat is de Youth Best No Fire. We hadden even over de plaat. Straks praten we nog wel even verder hoe het verder ompakt hast. 4 nummers erop. Wie het voor duidelijk zei van ik wil net een full-length album, maar ik vind 4 wel even genoeg. Nou, dat het echt, ik meerte meisje mij dat ik alles in eigen beheer doe. En dat ik echt mij een hele hoop heb geïnvesteerd in die songwriting camps en zelf een songwriting camp organiseren. Dat ik dacht van, nou, dit is gewoon wat ik graag uitbrengen wil. En ik wil dan misschien volgend jaar hoe 2 jaar weer een album uitbrengen. En dan heeft wat meer momentjes van wanneer hoe is die ontwikkeld. En dat vind ik wel fijn dat ik daar de tijd van neem. Want ja, ik doe alles zelf. Ja. Nou, en toch het goed en net heel. Ja, maar als dan een heel album doet, dan juist best wel een hele hoop kwijt in één keer. En dit is gewoon een compleet verhaal. Dus wat mij betreft klopt dit zo. Voor mij ook. Welk nummer is het? Faker. Faker. Live in Noorderwien. Hier is Kroes. Not made of candy, no lollipop. Not tasting sugar, I'm not giving you a drop. I'm not that easy, a game to play. Read the instruction if you want a chance with me. Take a hint, 'cause no means no. I'm no stranger to a faker, but do you love me or not? Oh, I love to taste the danger, but do you love me or not? Faker, faker, faker. Faker, faker, faker. You think you're dandy, you think you're slick. You got me buttered up like honey on a stick. But I don't take out, I own the bank. So keep your paws up if you don't buy me a ring. Take a hint, 'cause no means no. I'm no stranger to a faker, but do you love me or not? Oh, I love to taste the danger, but do you love me or not? I'm no stranger to a faker, but do you love me or not? Oh, I love to taste the danger, but do you love me or not? Candy, no lollipop, not tasting sugar, I'm not giving you a drop. I'm no stranger to a faker, but do you love me or not? Oh, I love to taste the danger, danger, danger. Do you love me or not? Oh, no stranger to a faker. Oh, I love to taste the danger, danger. But do you love me or not? Love or not? Geweldig. Iris Kroes en haar band Stuart te gast. Straks doen ze nog volle meer nummers. Dus we hadden belangrijk dat ze bloeden lekker beginnen. En we beginnen weer naar Anna Linde. Die is met Roel gekomen. Hij komt van de Jouwer. Doe komt ergens bedrag nu de buurt bij. Ja, eigenlijk Groningen. Maar Groningen? ik wil geen ruzie, dus Dracht is goed. Ja, wij kennen goed met de grens. Hier is het alleen maar zijn. Er wordt vooral schreeuwen dus. Ja, ik denk dat een goede stap is voor de komende tijd. Ja. En opnames, cd's en dat soort dingen komen daarna pas voor die gevoel? Ja, dat denk ik wel. Want ja, ik kan heel veel gaan investeren in covers opnemen. Maar ja, als ik liever eigen nummers wil gaan doen, ja, dan kan ik beter dat geld sparen daarvoor. Ja, dat is gelukkig. Welk nummer game doen ook? Blue Eyes Crying in the Rain. Daar ben ik altijd voor. Dames en heren, live in Noorderwien. In the twilight glow I see blue eyes crying
ages I remember. Blue eyes crying in the rain. Someday soon we'll meet up yonder, and we'll walk hand in hand again, and through the ages I remember. Blue eyes crying in the rain. Blue eyes crying in the rain. Anna, Linde, together met Roel, dus Joert, bij u hier te gast. Als mensen nou denken, hey, die wil was uitnodigen voor een mooi festival, of weet ik waar, om te spelen. Hoe best te vinden op internet? Annalinde.nl. Gewoon annalinde.nl. Zeker. Zo simpel is het. Zo simpel is het. Hartstikke mooi. Nog plannen voor Ortenij of lekker thuis chillen? Ja, zoveel mogelijk oliebollen eten natuurlijk. Ja. Toch wel, hè? Elk jaar. Zoveel mogelijk naar binnen, heppa, en wat sjoelen. En wat sjoelen, tuurlijk, ja. Geen vuurwerk afsteken, heb ik een hekel aan. Straks raak ik mijn vingers kwijt. Maar Nee, niet doen. Nee, want ik wou besluiten van, kom vooral weer in het nieuwe jaar, wat dat betreft. gaan we doen. Gaan we zeker doen. Jullie zijn beide welkom. Roel, Annalinda.nl. Don't forget. Applaus, dames en heren. Ja, leuk. Jong talent voor jou is graag te gast. Tot de volgende keer. En je straks sowieso naar een oor. Jong talent, nou, maar doe ik nog even achter de bar. Maar toch met je. Ben je toch net ontroddelen, dames? Ja, hier is het heel mooi, Joert. Had je toen min hier? Ja, daar hinnen we toe, hoor. Ja, goed. Niet sick bedoeld. Ja, ik... Ja. Wie heeft even hoe het oor hier? Van Dijk, een fantastisch hier, West. Ja, het is een drok hier, maar ja, het is een mooi eer. Drok mij van alles, opleidingen, werk, misverkiezingen. Van alles, ja. Leuke vakantie hoor. Dat ik nog. Ja, die had er ook nog al bij. En we binnen plan voor Dijk voor 2020. Propedeuse hel je met mijn studie. En ja, zo volle mogelijk mezelf ontwikkelen. Ja. Leuk man. Welke studie doet? Engels docent. Oké. Ja. Voor de klasse? Ja. Oké. Hoe vind je best? Ja, de propedeuse, eerste hier maar natuurlijk. Eerste hier, Ja, oh, ik moest even schakelen. Dat mag nog even. Ja, ik mag nog even. Maar ik had heel erg naar mijn zin en ja, kom ook goed. Waarom voor Engels kiezen? Ja, ik vind Engels gewoon heel belangrijk. Dat vooral de jeugd zich verstaanbaar kan maken buiten de landsgrenzen. En dan maar Engels, dat is toch het makkelijkst. Ja, de wereld wordt groter en ik wil iets erheen tegelijkertijd. En daar is taal hier natuurlijk hartstikke belangrijk. Ja. Goed, ik kom straks weer bij hem. Waarom? Je haar zit erg goed. Ah, dankjewel. Ja, dank je. Ja, die krijgt weer om. Goed, Ipersaal. Mooi. Ja, het verhaal bloedt natuurlijk leuk om te vertellen. Ooit op Strit in Greens ongetroffen toen hij weer een prachtige vestgestier te spelen. Dan hoor je wat contact nodig met. Nou, dan ben je aardig onder de indruk. En een paar weken vlien stierst hier mij de kast. Ja. Dat vond ik te gek trouwens. Dat is een kastnummer op zijn Ipersaals die is eigenlijk. Hè? Ja, wie leuk. Wie is er al lang mee bezig geweest? Net heel lang, want ik ben al wel lang bezig met het zieken van de noemer. Ja. En doe ik dat voen hier, ik het wel aardig uit, ja. Maar het wie wel nog steeds wel wennen, omdat ik het een van de eerste keer hier spelen. Nou ja, en dat nummer van de kast ook helemaal verbouwd. Ja, precies, ja. Thuis gewoon lekker met de gitaar en dan... de tekst gaan we eigenlijk gewoon eerst maken en dan wel een beetje op de melodie en zo passen, maar dat gaat wel, ja. Wat voor ier hast u gewoon verder? Sorry? Wat voor ier hast u gewoon verder? Weet me leuk hier? Ja, goed hier, ja. Het was dus niet. Ja, we blikken een beetje waarom. Ja, precies. Ja, wie een mooi hier, ja. Wat een heel soort mensen in het witte is dat een geweldig golfverkeer ook, hè? Ja, een beetje. Een beetje. Ja. Dat is mij die nog de Friese kampioenschap, toch? Ja, klopt. Hoe je dat eindigen? In een play-off had ik op de tweede play-off hole had ik verlen.
mijn inslag. Dus dat ik wie eens gedeeld eerste, maar doe had die oren jongen toch nog doen. Ja. Was wie Fries kampioen geweest? Oh, dat wel, ja. Als kiezen mast, dan hoop het net voor jou, maar golf of spelen, wat doe je het liefst? Dat weet ik echt net. Ben je bij het golfen kwam trouwens? Ja, dat is van het een op het oor. Dat wie mijn feestje naar de pitch and putt bij Ezon staat en vervolgens naar echt golf, ja. Dus dat vaak? Ja, best wel vaak. Ja. Echt fanatiek. Nou, ik bezoek best leuk mooie boeten. En lijkt nog wat boeten spelen op stritten? Ja, alles boeten. Mooi. We praten straks wel even over het naaien hier. Maar dat is mooi hier gewoon. Drog hier dus. En welk noem ik gisteren als eerste doen? The Lonesome Death of Hattie Carroll. Ieperzel. Williams and Zinger killed poor Hattie Carroll with a cane that he twirled around his diamond ring finger at the Baltimore Hotel Society gathering. And the cops were called in, and his weapon took from him as they rode him in custody down to the station and booked Williams and Zinger for first-degree murder. But you who philosophize this craze and criticize all fear, take the rag away from your face, for now it ain't time for your tears. Williams and Zinger, who had 24 years, he owned a tobacco farm of 600 acres with rich, wealthy parents who provide and protect him. And the high of his relations in the politics of Maryland reacted to his deed with a shrug of his shoulders and swear words and sneering. In its tongue it was snorting, and in a matter of minutes Bill was out walking. But you who philosophize this craze and criticize all fear, take the rag away from your face, for now it ain't time for your tears. Hattie Carroll, she was a maid in the kitchen. She was 51 years old and gave birth to 10 children, who cleaned up the dishes and took out the garbage and never said once at the head of the table, and didn't even speak to the people of the table, who just cleaned up all the food from the table and emptied the ashtrays on the whole of the level. She got killed by a blow, lay slain by a cane that sailed through the air and went down through the room, doomed and determined to destroy all the gentle. And she never done nothing to Williams and Zinger. But you who philosophize this craze and criticize all fears, take the rag away from your face, for now it ain't time for your tears.
In the courtroom of honor, the judge pounded his gavel to show that's all equal and that the courts are on the level and that even the nobles get properly handled. Ones that the cops have chased after and caught 'em, and that the ladder of law has no top and no bottom. Stared at the person who killed with no reason, who just happened to be feeling that way without warning. He spoke through his cloak, most deep and distinguished, and headed out strongly for penalty and repentance. Williams and Zinger with a 6-month sentence. But you who philosophize, disgrace, and criticize all fair, bury the rag most deep in your face, for now it is time for your tears. For now it is time for your tears. Prachtig, Iperzaal. Hoe titelleers dit soort versjes binnen, maar de brengt zich op een manier dat ik ja, wat een droom, joh. Dankjewel. Ja, dat is mooi van muziek, toch? Ja. Hey, wat was je er eigenlijk bij met de muziek? Was je zelf ontschreeuwen? Was covers dwaanbluw? Wat had je daar ideeën bij? Nou ja, ik wil gewoon me terug ontwikkelen. Ik ben al een tijdje bij Bob Dylan ontspelen en ja. Net de minste, hè? Ik denk dat er wel een protte mensen binnen die dan daarmee bezig zijn en echt in Bob Dylan hingen blijven, maar doe eens verder. Ik ben wel van plan, ja, verder en andere dingen te proberen en van die daar dan misschien mijn eigen muziek, ja. Nou, Annelinde wie kreeg. En die zei, ik wil eigenlijk ontschreeuwen. En dat vind ik wel moeilijk, vind ik ingewikkeld. Hier is Kroes nodig compleet 40 mensen om mij te schreeuwen. Ja, maar ik bedoel, die is met schreeuwsessies bezig. Ja. Dat zoest ik wel wollen, alleen of mijn oren. Ja, ik vind mijn oren eigenlijk wel goed. Dat is echt inspiratie, meerdere invalshoeken, ja. Wel die kant op dus. Ja. Welk nummer is het? Bob Dylan's Blues. Ja. Ben ik altijd voor. Iperzaal. Well, I feel like I'm running down Shenandoah with my home on the highway. I feel like I'm bound to go, bound to go, bound to go, bound to go. Well, the Lone Ranger and Tonto, they're riding down the line, fixing everybody's troubles, everybody's except mine. Someone must have told me that I was doing fine. Well, you 5 and 10 cent woman with nothing in your heads. I got a real girl that I'm loving, Lord, I love her till I'm dead. Go away from my door, my window too, right now. Lord, I ain't going down no racetrack. I see no sports car run. I don't have no sports car and even care to have one. I can walk all the way around the block. Well, the wind keeps blowing me hopping down the street with my head in my hand and my boots on my feet. Watch out so you don't step on me. Well, look at here, buddy. You wanna be like me? Pull out your 6-shooter and rub every bank you can see. Tell the judge that I said it was all right. Yes. Bedankt. Iperzaal, fantastisch. Hoe is die vestjes bringst. En ben blij om die hem dus in ieder geval trok eerst.
En we zien wel welke kant het op gaat. Links of rechtsom, bloed gewoon je kom. Zullen we daar gewoon over praten? Ja, is goed. Dat is altijd welkom, jongen. Nee, vies dat nog speciaal? Of, Nee, ik denk niet echt speciaal, hè? nee, gewoon op een bank een beetje hingen? Ja, zoiets. Beetje spelen? Ja, waarschijnlijk. En wanneer had je de eerste golfwedstrijd weg? Oh, dat doet het nog wel even. Ja, Ik denk in begin april pas, ja. Maar sta je nog voor oefenen en trainen? Of? Ja, vanzelf, ja. Dat nog wat jij er. Ja, maar ik mijn examens, dus... Ik nog? Ja, praten. Wow, druk. Ja. Ja, goed. Na de examens, dat was het belangrijk, hè? Die hele diploma, zei de man. Ja, ik ben al 50 plus, ik maak het zeggen. Dan kom je hier gewoon bij. Zullen we het zo praten? Is goed. Eerst diploma, Helly. Klinkt membo. Goed, dit weer Noordwien. Net voor de hele Mickey Glokken met de eerste uur. Straks Iris Kroes, Mark Sido Martens hier. En we gaan nog volle meer mensen hier op de gast. Voor achter de bar, muzikaal, Blue Lekker hingen. Graag dadelijks. Zo aan de eind van het uur heb ik een vraag. Wat is nou die favoriete plaat? Heeft hij in gedachten? Heel goed. Want Omroep Friesland had wat nijs. Dus kun Christiet en Ortenij maar sto het sissen. Wat moeten wij draaien? Sis het maar. Oud, Nee. Engels, Nederlands. Fries, Rock. pop, Bellet. of up tempo. Wij draaien voor sto Jerreworst. 27, 28, 29 en 30 december. Sis het maar bij Omroep Friesland. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Hond Bink was zwaar verwaarloosd toen we hem vonden. De dierenbescherming redt elk jaar tienduizenden dieren die onze zorg hard nodig hebben. Steun de dierenbescherming met €3 per bericht. SMS dier naar 4333. Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Door de gevechten in de Syrische provincie Idlib zijn nog eens 235.000 mensen op de vlucht geslagen. Ze hebben dringend behoefte aan voedsel, onderdak en medische hulp, vooral nu het winter wordt, zegt het VN-bureau voor humanitaire hulp. Idlib in het noordwesten is het laatste gebied in Syrië dat in handen is van rebellen. Het Syrische leger probeert ze te verdrijven en krijgt hulp van Rusland en Iran. De vluchtelingen trekken naar het noorden en gaan naar moskeeën, bedrijfspanden, scholen en vluchtelingenkampen. Een grote meerderheid van de Limburgers en Noord-Hollanders is voorstander van een vuurwerkverbod. 2 op de 3 inwoners van die provincies zijn voor zo'n verbod. In Overijssel en Flevoland zijn juist relatief weinig mensen voor een verbod op het afsteken van vuurwerk. Eerder bleek al dat de steun voor een algemeen vuurwerkverbod iets toeneemt. In de Tweede Kamer is er geen meerderheid voor. Alleen vuurwerk van de allerzwaarste categorie mag op dit moment niet worden afgestoken. Onderzocht wordt of op het afsteken van minder zwaar vuurwerk aan banden kan worden gelegd. Rusland gaat in beroep tegen zijn dopingschorsing door het WADA. Dat antidopingagentschap legde Rusland een straf op van 4 jaar... wegens fraude met dopingmonsters. Volgens onderzoekers is bewezen dat er onder meer is geknoeid met urine- en bloedmonsters van Russische atleten... om zo dopinggebruik te verbergen. Russische sporters zijn daarom uitgesloten van de Olympische Spelen van Tokio in 2020... de Winterspelen van Peking in 2022... en WK's in alle sporten, zoals het WK voetbal van 2022 in Qatar. Russische atleten die aantoonbaar schoon zijn, mogen onder neutrale vlag deelnemen aan grote toernooien.
De zaak van Rusland zal worden behandeld bij het Hof van Sportarbitrage, het CAS, in Lausanne. Het weer nog, periode met zon. Het is 4 tot 7 graden. Vannacht en vanavond kans op mist. Morgen plaatselijk eerst mist, later geregeld zon en 2 tot 5 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, Azen ze 12 uur van Noorderwiel Live. Onder andere met Iris Kroes en haar band dus. Maxido Martens zal optreden en de reisgenoot. Maar dat is dat jij Mazes. En we gaan natuurlijk nog een studio vol met neskerige gasten. Graag en Alex. Tussen Christiet en Oort en Nij. Sis het maar bij Omroep Friesland. Stuur dus titel en artiest, maar de omroep hebt. En we draaien hem. Die favoriete plaat. Sis het maar. Gezond met Kruidvat. Wil je stoppen met roken? Wij helpen je. Nicorette mondspray met nicotine verlicht de trek in een sigaret na 30 seconden bij 2 verstuivingen. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voor Lees voor gebruik de aanwijzing op de verpakking. Inspiratie en handige tips van Intuin viest op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Ja, muziek maken laat mensen met een verstandelijke beperking echt stralen. Het geeft ze zoveel plezier en zelfvertrouwen. Handicap NL helpt ze met begeleiding en vervoer. Help ook. Ik ben Paul. Ga naar handicap.nl/laat ze stralen. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Het wordt winter. Vroeg donker, kale bomen, maar geen kale private lease modellen bij Peugeot. Want tijdens Peugeot Winter Drive hebben we een hele scherpe private lease deal. De Peugeot 2008 SUV Signatuur. Standaard voorzien van de meest gekozen opties voor slechts €369 per maand. Dus ga voor een hele goede private lease deal naar de Peugeot dealer en rijd deze winter nog in een nieuwe Peugeot. Het is weer vreemde maar het wie kan vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hier ik nog om missen te gast aan Miss Teen, Miss Beauty en Miss Noorderwien. Daar ben we hartstikke blij mee. Vind ik hartstikke stoer. Kom staan in de gongtechniek in. Maar dat willen we net. Maar officieel maar we natuurlijk toestemming vregen. Ja, nou je mij dat wel, ja. Bij privacywet, hè? Ja, klopt. Ja, maar doe maar stap van mij. Hey, dat hele misgebeuren, is dat gewoon leuk, een ervaring? En ik ga weer verder onderhoor met mijn Engelse studie. Of hartstikke zoiets van daar wil ik nog wel wat meer mee doen? Nou, ik wil gewoon van mezelf en de ontwikkeling wil ik het wel proberen. En ja, dat ik dan een titel heb, want dat is wel heel erg leuk. Maar ik ga eigenlijk niet op protoleerd en dat voel ik het belangrijkst. En wat hartst leert? En ja, van alles. Hoe mezelf, hoe oren, dat net alles is zoals het lijkt. En dat is vooral als het wel zelf leuk is. Dan krijg je altijd wel een mening van een oor, maar dan is het uiteindelijk toch blijft met wel zelf dorst. Ja. Komt het omdat hij mij een groep vrouwen doen best met zijn misverkiezingen? Of zit er professionele begeleiding bij die dan dat soort gesprekken met die jongen? Of is het meer onderling? Ja, dus, we hebben natuurlijk Sanne, die doet heel veel voor de begeleiding. En de winnares van de vorige jaren, die dan aan het hele protten. Maar ja, de gest vooral mijn koren. Ik gest bezietje van, nou, wat willen we leren en wat houden we om elkaar. En dat voel ik het allermooist. Dat we echt een groep hebben. En ja, ik ga nu samen voor de vriendinnen aan oerhan. En dat is wel heel mooi. En zelfvertrouwen, dat kiest misschien aan hoe broek als het voor de klasse stuurt. Ja, dat zeker. Ja. Hast het al eens een keer gedaan of net? Of zit je nog in de theoretische fase? Of hast je het praktisch echt voor de klasse stuurt? Ja, ik haal les, jong. En? Ja, dat weer wel spannend. Ja. Maar ja, en de haast komen mijn pubers te meisje. En dat is wel heel interessant. Maar, ja, boeiend volk, hè? Ja, zeker. Ja, dat wel. Ja, klopt. Ja, goed. Maar dat ging wel goed. Ja, zeker. Ja. Heftig, hè? Ja. Zo'n hok vol pubers, inderdaad. Kom maar op. Kom straks weer bij die Miss Noorderwind Hewitt bij ons te gast. Dus ja, een beetje waarom. Zien op het hier dat mij, zonder al te sentimenteel te worden. Of wel, Regina. Was het een mooi hier, hoor? Ik heb... Bewogen hier? Ja, warm bewogen hier. Warm, zeer bewogen hier. En, maar ik heb hem wel even zes. Ik wil even zes. Dankjewel. Want ik ben je nou alweer een hier. Alweer een hier. Elke vrijheid. Ik had 2 keer mist, Leeuw, dit hier.
Ik heb me twee keer mist. Maar ik vind het altijd te gek. En er binnen zo volle verschijnen aan prachtige talenten die hier dan komen. Ik ken net alle namen onthouden. Maar ja, ik ook niet, ja. Het is gewoon elke keer weer een muzikaal feestje. Dat is gewoon zo. En prachtige muziek krijgt ik weer aan de linden. Oh, denk ik, wat ben ik blij dat ik hier kom, mij. Och, dat bent altijd Gewoon wel. net meer op stap, joh. Goed zo. We gaan straks nog even weer meer voor zien op natuurlijk dit hier. Nou ja, ik vind ik zelf persoonlijk ook leuk om Iris Kroes. Nou, hoe lang net al Arlien? Wat bedoel je? Nou, de eerste keer dat ik die aan de telefoon kreeg, ik weet nog wel, met de voice. Dat is denk ik 2011 wie dat denk ik, ja. En ik hele dikke mazzel mij, want we pikten meestal de voice, Friese deelnemers, die nog net zo volle Westek. En ik zie het echt zo, we wachten voor tot de hele finale, weet ik wel, zoiets. En toen is iets van, we kunnen haar wel eens even bellen. En toen hebben we die eigenlijk van het begin, hebben die wat voor. Ja, dat is wel echt heel tof. Ja, maar vond ik zelf ook leuk. En dan winst het ook nog. Ja, bizar. Maar ik ben daar ik denk daar eigenlijk nooit meer aan. Ja, het klinkt heel gek, maar... Nee, maar ik ben al wat sentimenteel. Ja, nee, maar dat is wel heel leuk inderdaad, dat ik hier al... Ja, nee, maar dat had het ook zelf niet. Maar het is wel heel leuk om die door hij zelf ontwikkelen. Ze is op cruises, is met platen bezig, is de hele Nederland erop. Ja, ik ben... Wat een leven. Ik ben dankbaar. Ja, ik ben echt dankbaar. Want ja, wat Regina Krektik zei, muziek is gewoon het mooiste wat er is. En dat is muziek is een hele wereld. Ja, dat ik. Maar omdat het luister dost, kerstmeting ontroeren of dat soort dingen. En dat is gewoon echt heel dankbaar en heel mooi werk. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. Maar zeker de muzikant is die op mijn mast. Heren, je bent echt een goeie band. Ja, je bent een goeie band. Goed. Jullie mogen blijven. Je hebt 2 nummers ervan. Welke? Het eerste nummer dat is Stone Cold Heart. Daar heb ik een hele mooie videoclip bij opnam. Die staat wel op YouTube. En het tweede nummer dat gaat over het schipsleven. Dat is Shiplife. En daar heb je hem hulp haast niet nog bij nodig. Maar dat jij hem dan wel weg. Ze is een wekker scotch hier. Huis publiek. Nou, dat komt wel goed. Iris Kroes, live in Orwin. A stone cold heart. Why are you leaving without saying goodbye? We were special, but the devil in the detail came to haunt us, playing taunts, made a hell of paradise. A stone cold heart tore apart. All my hopes and my dreams, like a thief in the night, you stole away. A stone cold heart. Once we were lovers in a warm place, on fire. We were special, but the devil in the detail came to haunt us, playing taunt us, made a hell of paradise. A stone cold heart tore apart. All my hopes and my dreams, like a thief in the night, you stole away. A stone cold heart. Was I a plaything for a while to cast away? You were born. A stone cold heart tore apart. On my hopes, on my dreams, like a thief in the night, you stole away. A stone cold heart, cold and hard, cold as ice through an ice in a trice of my life. You threw away a stone cold heart. Dank u wel. Tiege tang.
Nou, zodat je helemaal weten, zong ik vaak op cruisecapen. En vind ik dat ook hartstikke leuk om te doen. En heb ik op het cruisecap echt een hit. Ja, je meloopt het nooit. Maar dat is echt weer. En dat nummer heb ik geschreven met mijn beste vriendin Helene en songwriter Helene Roosdorp. En dat noemen het giet oer het schipsleven. En ik sluit daar altijd mijn show mee aan. En iedereen zongt dat altijd mij. We hebben er een doosje bij en samen, daar zal ik je net mee vermoeien. En dat giet als volgt. Even zien, ja. En het is het nummer Ship Life. En het is eigenlijk het woord Ship Life. Wat ik dan eigenlijk van je vreeg of je hem dat mij willen zongen. En het giet dus, ja. Ship Life. En dan ben je hem aan de beurt. Heel heug, hè? Maar je hem kent het denk ik wel. Mag dat even proberen? Oké. 1, 2, 3. Ship Life. Nou, hartstikke mooi. Dit mag lukken. We gaan het proberen. Ship Life. Cruising away to the other world. Swing ashore all on board 'cause it's time to go. Diving so deep in the ocean's flow. Losing the sight that leads my way. Motion of the ocean, feel the waves. Messy in my head, but I'm floating safe from deck to deck. Wanna go and check the captain's crew. There will be no breaks from deck to deck. Wanna go and check, don't wanna go back, don't wanna go back. Here we go, ship life, ship life. Floating on highways, I guess this is my place. Ship life. Floating on highways, I guess this is my place. I love ship life. And this is the point in my show where I would like to thank the band. Yay! And where I ask, do you love ship life? Do you love ship life? And I love ship life. So let's see it one more time. Ship life! Ship. Floating on highways, I guess this is my place. Ship life. Floating on highways, I guess this is my place. Ship life. Floating on highways, I guess this is my place. Ship life. Floating on highways, I guess this is my place. I love ship Wauw. Ja, ik shot voor me op de cruise. Nee, Wieke, nou ja, als de ticket in ieder geval op tijd hast. Wist dan ook al west opstappen maar of echt dat net? In Fort Lauderdale. Ja. Oké. Van 30 graden plus naar Antarctica 30 graden min. Oké dan. Dus een koffer pakken als iemand nog tips heeft, heel graag. Want ik heb geen idee hoe ik het inpakken mag. Nee. Nee, maar we even nu nadenken. Goed. Los daarvan en los van die cruise avonturen. Band, dankjewel. En het album, dames en heren, nou ja, dat wie al uit, maar nog helemaal officieel. No Fire, een EP, maak er even bij. Ze is 4 prachtige nummers die erop. En digitaal op alle mogelijke manieren wel te krijgen. Zeker. Te streamen op Spotify en bij mij te bestellen bij info@iriskroes.com als je hem fysiek hebt wilt. Ja. En ik betoog me nou, ik heb alle nummers hier ooit een keer spelen nou bij de omroep. Ah, nou, dat vind ik wel. Dat zie ik al wel op YouTube, dus ik heb ze op YouTube van Noorderwind dan chanting. Maar goed, streamen. En natuurlijk voor een dame die dit al jezelf regelt, maar smek gewoon bestellen. Ja? Er is niks mis mee. Zeker. Fysiek is natuurlijk toch wat leuk, want ja, de binnenkant van die hoes en savi's, er zit dan iedereen in en de credits en alles, ja. Met helemaal manier. Ja. Goeie reis alvast en ontzettend leuk dat je er weer tot de volgende keer. Ja, heel graag. Dames en heren, Iris Kroes. Ja, geweldig. Altijd mooi dat ze er is. Goed. Straks, maar dan gaan we alles oproemen. Komt Boas hier met zijn geweldige band. En we gaan ook een heel soort oren optredens. Onder oren van 2 heren, maak er even bij zitten. Dat blijft wel leuk. Die ik behoorlijk heen ga wat betreft de muziek. Ik al heel lang mee draaien. Sido Martens, begin in bij die. Je bent toch een beetje het feestvarken. Hoe is het bij die? Nou, goed hè? Ja. De beste schuld van de Dr. True. Ja. Hoe is het? Nou, goed. Ja, het gaat goed. Ja. Is Jan de Vries mijn naam? Jan, hoe is het bij die? Ja, wel best hè? Kriesdagen vertrokken aan? Ja, heel goed. Heel goed. Ja.
Zit vol, hè? Ja. Toch wel een proteïne hoor of net? Ja, toch wel weer, ja. Ja, goed. Ja. Reden dat ik Sido vregen is... ik moest wel Leidse letten trouwens, maar dat ging aan uitlezen waarom ik Leidse moest. Maar al die mails, dat er toch even weer een oorverhaal wie dan dat meestal tocht. Maar doe best dit hier stoppen met meidjen van geluidsdragers, mag ik het zo zeggen? Ja, we stoppen met het uitbrengen van platen. CD's, vinyl. Ik moest terwijl ik in wil Leidse kreeg nog een mail van jongens, ik ben net stoppen met de muziek. Hè? Dat moet heel duidelijk zijn. Dat denken meestal dan ik. Helaas, ik ben net voor een stoppen drama. met de muziek. Ja. Waarom eigenlijk? Ja, het is een volle werk, jongen. En, iedereen zegt van, ze streamen maar. Hier zei het, kijk, ik stream het maar ja, ik hou er van een fysiek, maar ik wat in handen en streamen is al eens zo vluchtig en is voort. En dat is net de bedoeling. Melanchool is die laatste plaat dus. Ja. Bist hij lang met douane geweest of juist net de laatste jaar en hast behoorlijk wat uitgebracht? Ja, nou, liek al lang als mij de hoorn. Ja. Een jaar of zo. Het maakt schreeuwen en opnemen alles bij elkaar. Alles bij elkaar. Ja, dat gaat wel terug. Maar ik toch nou van een week, ik denk van nou, ik heb nou zei van ik stop maar het uitbrengen van die dingen. Misschien is er net te twijfelen hoor. Ja, misschien, maar toen dacht ik van misschien stopt het ook wel helemaal maar dat er een muziek komt. Want? Nou ja, omdat ik die beslissing nam heb om echt te stoppen met het uitbrengen ervan. Had het dan het doel om überhaupt muziek te maken. Ja, voor mij meest heel lang nog terug in, want ik vind het mooi vestjes. Sjongste en Brinkstek, net alleen met Jan, maar dus solo ook. Ik vind ik heerlijk eigenwijs. Gewoon, maar de blues bij diezelf toch? Ja, maar dat is de enige. Ik bedoel positief. Ja, maar dat mag ik volgens mij. Je moet er net je oren heen, je lid en naar wat Noorul je site en vindt en denkt. Nee, maar ik hoor wel van een eigenzinnige muzikant. Ja. Stop je de vrouw? Ja, voor mij hoeft net een stopje. Ja, nou ja, oké. Dan gaan we gewoon terug. Viel die net dwongen. Goed, we praten straks nog even verder, maar om je top binnen. Wat wordt de eerste nummer? Het heet Lamhart, heet het nummer. Featuring Jan op de accordeon, hè? Hartstikke mooi dat we er binnen, jongens. Sido Martens, live in Noorderwien. 1, 2, 3, 4. Oh, de stad was vergeven van haar. Overal nog signalen, golven van geur, de schaduw van voetstappen deur na deur. In een dwaasdronken droom, dwaasdronken droom. En het huis was vergeven van haar, met kamers vol zielzucht, bezeten gebaren, wijzen van liefde die nooit zou bedaren. Als de zinloze vloed, de zinloze vloed. En mijn hoofd was vergeven van haar, met oren vol lachen en smeulende ogen, een draaikolk van stemmen naar binnen gezogen. Beloven beloften, verloren beloften. En dit leven vergeten door haar. En het mist in de straten, het lekt door de daken. De pijn van verlies brandt hier onder dit laken. In dat lamhart van mij, dat lamhart van mij. Maar
Cinemators featuring, zo nemen ze dan in populaire muziektaal, Jan de Vries, Melanchool. Ik geloof een oplage van 150 stuks, als die maken? Ja. Toen had ik wel eens boeken erbij, gedichten, poëzie. Hoe had dat bij deze ompakt? Ja, nou ja, hier zit, de tekst zit er al bij. Maar ik heb in de maart van dit jaar heb ik hem een gedichtenbundel uitgebracht. Ja. Ik onder de titel De Melanchool. En dan in september de plaat. De Melanchool, want ik ben nogal melancholiek, hè? Ja. Mankeliek, hoe heet het in het Fries? Ja, mankeliek, ja. Mankeliek. Mooi woord, hè? Mooi woord. Nou, melancholisch is het eigenlijk. Maar ik dacht dat maar zelfs dan een naam uit van Melanchool. Even dat schreeuwen van poëzie en het schreeuwen van nummers. We best al heel lang zitten in de muziek. Ooit met Fungus, de hits hoor. Ik zeg nog een geweldig leuke documentaire trouwens op YouTube. Van 24 minuten hoe die in Fungus tiet. Dat was hartstikke leuk trouwens om weer rond te zien. One Hit Wonder, hè? Wat wie dat ik weer Single Lucky dat programma. Ja, zeker. Heel leuk programma, ja. Ja, maar dat geeft bij mij. De meeste die teksten is correct poëzie. En nou ja, dat heb ik altijd als kreun vroeger op school al. Dus ja, dat gaat altijd maar terug. Het schreeuwen van woorden of het schreeuwen van muziek? Wat lijkt je het beste? Nou ja, de teksten schreeuwen. Nee, muziek lijkt me in principe het beste. Ik vind de tekst altijd wel het moeilijkst om wat erbij te vinden. En soms is het hier en het eerder en soms komt de muziek letter of soms is het oorsom. Maar wisselt dat of is er altijd eerst een tekst of eerst een melodie? Nee, er zit de pion en dan komt er misschien vaker een melodietje en dan denk je van ja, dan maak ik een tekst bij. Maar dat combineren, dat is echt het ongrijpbare ervan. Dat is misschien echt wel het mooie. Dat is het fenomeen, vind ik, van muziekmaatje. Dat schreeuwen, hè? Ik snap dat een hoop gedoe is om een plaat op te nemen en dan maakt er een presentage, komt heel gedoe altijd. Dat snap ik nog wel. Maar het schreeuwen op zich, dat wel constant onwijzig bij dat is constant in melodieën en in teksten tinkst. Ja, helaas wel. Ja. Nee, maar ik vind het wel eens vermoeiend, want dan je zit en dan komt er wat en dan denk je van, dan maak je echt weer. Maar nee, dat klinkt heel belachelijk eigenlijk, maar het dwingt zichzelf en het dringt zichzelf op. Ja, het dringt zichzelf op en het is echt redelijk dwingend af en toe. Dus dan denk ik van, nou misschien moet ik eerst een punt zetten achter dat uitbrengen van platen. Ja, maar dan maakt hij een hollenstel. Ja, maar dat schreeuwen. Ja, maar kijk, oors maak ik me hol alleen maar hut dragen, maar dat wil ik net zo best meer. Dus ja, ik zit een beetje in de knoeien, Willem. Nou, maar dan maken we die uitpraten. Slachtofferhulp heb ik nodig. Ja, nou ja, de therapeutische Noorderwien optreden. Ja, onder de kriesbeer. Ja, basically. We praten straks verder. Als toch constant bezig bent met noemen, dan word ik die twaar. Ik wil jaren. Ja, ik schreeuw net zo vaak vrolijke liedjes en dit heet blij. Dus dit is positief. Wat zei je, Jan? Het komt goed dan. Hartstikke mooi, man. Goed, Sino Matters en Jan de Vries. Mooi om te binnen, jongens. En dit is, hier wil je bleed van. Blij, zo blij, zo blij, dat ik hier mag zijn. In jouw schaduw staan, voor altijd. Het is zo fijn, zo fijn, zo fijn, in de liefde van jou zalig zeker zijn, voor altijd. Ik was zo klein, zo klein, zo klein, ik viel door elke man, een schaduw in jouw hand, voor altijd. Ik had behoefte aan wat stilte na de storm en schud mij onder dak. Jouw vleugels zijn enorm, mama, mama, mama. Sino Matters, Jan de Vries, Asus, Night Nice, als ze nog een noemer, dan praten we nog even een piep vol oor. En je waar je wel bleed van, maar je hoort vast gezegd, boeien. Wat tot ombelangrijk, luisteren straks nog maar eens naar Sino Matters. Maar eerst, het nice. Keukenkopers, opgelet! Deze week profiteert u van hele keukens half geld bij Keukenconcurrent. Dat betekent gigantisch voordeel op al onze keukens. Modern, landelijk design, eiland, greeploos, hoek en rechte keukens. Echt alles voor de helft. Tja, dat is echt ongekend van Keukenconcurrent. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland.
Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Door te vragen vind je verbinding. Wie geef jij een tweede kans? Wat wil jij aan God vragen? Wie mag jou troosten? Aan wie geef jij liefde? Vraag ook. Bestel de gratis gesprekskaarten op eo.nl/alsjegelooft. EO, als je gelooft in echte gesprekken. Stap nu over via gaslicht.com en krijg €20 korting in de NS Spoordeelwinkel. Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel, kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Badkamer, het toilet, regendouche, hoofdcloset. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Last van een gevoelige, droge of geïrriteerde huid? Kruidvat helpt je. Sebamed verhoogt de weerstand van je huid en vermindert de kans op irritatie, infectie en allergie. Nu alles van Sebamed, tweede halve prijs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nu bij Sani Direct 40% korting op badkamers, plus een gratis wielerrooi en bochttoilet. Met oud en nieuw kijk je je ogen uit. Maar kijk je ook uit voor je ogen? Haal nu voor je hele gezin pijlsnel een gratis vuurwerkbril bij Pearl. Dan gaan alle ogen veilig het nieuwe jaar in. Pearl, al 60 jaar de oogexpert. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asis vinden met Noorderwind live. Onder oren met Boas en de hele band. Maar nou eerst het Nijse de provincie met Karin Bis. Goedemiddag. In Friesland binnen dit jaar ontnota 20 mensen om het leven kwamen in het verkeer. Net cijfers van de politie. Wat opvalt is dat de helft van de dierlijke slachtoffers, alve mensen, boven de leeftijd van 60 jaar is. Deputaire Avine Fokkens zou graag weten willen hoe dat kan, zodat je daar ik belierd op maatje kennen. Nou ja, in die zin zou ik graag van elk ongeluk graag willen weten wat de oorzaak is. Hè? Dus dat je daar mogelijk op kan sturen. Is het inderdaad de oorzaak, heeft het met appen te maken in het verkeer, of heeft het te maken met alcohol in het verkeer, of heeft het te maken met roekeloos gedrag. Dus in die zin zou je van alles wel willen weten wat de oorzaak is, zodat je daar mogelijk de voorkant bij kan sturen. Een groep inwoners van Veerwouden schudt geen draagvlak meer voor een helder plan om dwarpshoes Veerwouden verder te ontwikkelen. Dat het blikken uit peteren tussen de zogenaamde Spegelgroep en de gemeenteriedsfracties van Dantemadiel. Het dwarpshoesproject gaat na 4 jaar intensieve tarrieding met tientallen vrijwilligers net verder. Daarnaast had het stichtingsbestuur van Mienskip Veerwouden twijfels bij de volgeprocedures door de gemeente. Ze tjen een WOP-verziek in om de procedures in te sjen. Veerwouden is nou 4 van een centraal moortingsplak in het dorp. Onder Langhuisterwaai in Sint-Anne is van de morgen betiet een hoes door een uitslaande brand verlenggong. Er zijn geen mensen bij verwoenen rekken. De 4 bewoners weer net thuis. Ze kwamen letten weerom en zagen haar een hoes in de brand staan. De mensen binnen op een oorplak opvangen. Doet de brandwacht van de morgen om 3 uur naar de brand gong, weer dadelijk al duidelijk dat het hoes net te redden weer. Een squarre met hindes is wel behouden bleun. Het Fries Museum is een van de 3 Nederlandse musea die een vrouwelijksquotum hebben voor de oankeep en presentatie van kunst. De Volkskrant had onderzoek gedaan onder 28 musea in Nederland. En daaruit dat blikken dat gemiddeld maar zo'n 17% van de collectie in de Nederlandse musea maken is door een vrouw. Directeur Chris Callens van het Fries Museum beziekt daar een verklaring voor te vinden. Het heeft misschien toch iets te maken met zeg maar, de klassieke verwachting dat de kunstenaar als getergde ziel een man is. Maar gelukkig toont al onderzoek aan dat dat al heel lang niet meer zo is. Het Fries Museum zwaardigt dat zeker de helft van de nieuwe kunstwerken die kocht of tentoongesteld worden, maken is door een vrouw.
Daar besluit het waar. Er is een soort sinneskinjoerd. In het noordoosten komt nog wat meer bewolking voor en er is kans op een bui. Het is maximaal 5 graden. De komende nacht is het helder en er is kans op lichte frost. Dit weekend ik nachtfrost en hoe is om de 43 graden heen, maar zinnen en een koude wien. Een historische boeteplaats. De beste berden. Nou, Meuren en Baarsma's grote berdenshow op de Klinze in Oudkerk. Voor hetzelfde geld, KPO op de Klinze. VGZ helpt mensen als Han door het leefstijlprogramma Keer Diabetes 2 om te vergoeden. Als diabetes 2-patiënt ben je altijd moe. Ik kon niet eens de veters van de kleinkinderen strikken. Tot ik begon met Keer Diabetes 2 om. Je leert echt compleet anders leven. In 4 weken was ik van mijn medicijnen af. Eindelijk kan ik weer die leuke opa zijn. Zo kijken we altijd met je mee naar wat er wel kan. VGZ, met hartvoorzinnige zorg. Opvliegers, Kruidvat helpt je. De nieuwe Lucovitaal overgang balanstabletten met zilverkaars dragen bij aan een comfortabelere overgang. Nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Vind de zorgverzekering die bij je past? Kijk op vgz.nl/helpmijkiezen. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En welkom bij Noorderwiel Live. Ik heb hier een mooie zin in de holle, een mooie volzin zelfs. Dat denk je wel eens hoe nee, maar ik ben hoe vallen terug Regina. En die wist je bij die dames, de missen. Types, hè? Types. Ik ben natuurlijk missen. En wat voor type? Nou, dit is dus een soort presentatiemis. Ja. Uitstraling, dit is een Sneeuwwitje type. Oké. En dat is een singer-songwriter type. Maar ik viel dit gaat de verkeerde kant op. Wat vind je een Willem voor type? En toen zei Sneeuwwitje, toch? Nou ja, dat is even het type dan, hè? Die zei van, nou volgens mij is Willem Aasen een hele leuke... Oh, sorry. Zijn hele leuke paken. Ja, precies. Ik zei, dat we het net doen, want zijn dochter... Je komt net beneden. Zijn dochter is nog net zo oud. Nee, ja, die is 20, maar die... Niet te klim. Ja, zwit joh. Oude mannen zwit. Ja. Nou, zo kijk ze. Ik krijg er echt warm van. We gaan dit onderwerp volstrekt negeren nou. Ik ga even hier voor de gasten die hier zit. Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed. Ja? Ja. Er komt wat sportprogramma's zeker hier naast, of net? Ja, dat is hartstikke leuk. Ja. Nee, je moet nog naar een sportprogramma hier. Ja, ik ga naar het sportprogramma. Ja, zeker. Want er wordt... Stel jezelf eerst even voor trouwens. Ja, ik ben Erik Lansu. Ja. En ik ben oprichter van Stichting Friesland Beweegt. Ja, en je komt eigenlijk spontaan hier binnenrijden. Want we hebben straks nog een sportprogramma in een andere studio hier. Maar leuk dat je er bent. Je komt lekker van de muziek genieten. Maar jij bent van Friesland Beweegt, wat je al zei. En er komt wel weer wat leuks aan, hè? Ja, zeker. Want 2 februari dan gaan we de Elfstedentocht doen. Ja. En ja, niet op de schaats. Dat gaat denk ik toch niet lukken. Ook nog niet zwemmen? Nee, zwemmen is ook een beetje aan de koude kant. Maar we gaan op de fiets. Ja. Fanatiek dus. Ja, het is wel koud hoor. Ja. Maar met een goede 1000 mensen willen we op pad gaan. En dit jaar gaan we finishen in de Blokhuispoort. Oké. Oh, dat is wel mooi. Ja, dat is zeker. En wat we daar willen gaan doen, en dat heeft wel met muziek te maken, dat is een bandcompetitie. Oké. En de winnaar van die competitie, die komt bij jou te gast. Dat is heel mooi. Maar die moet daar ook spelen dus? Ja, uiteraard. Die moet daar spelen. En de mensen die daar komen te kijken en te luisteren, die moeten gaan stemmen. Die moeten gaan kijken wie de leukste is. Bands, of mogen het ook solisten, singer-songwriters of wat dan ook zijn? Koren? Ja, of maar muziek is? Koor is misschien een beetje te, maar bandjes en singer-songwriters, hartstikke welkom. Hoe moeten ze zich opgeven? Via winterfietsaafstedentocht.frl of frieslandbeweeg.frl natuurlijk. Straks nog een keer reclame voor mij. Leuk dat is best. Goed. Ik ga naar Paken Willem. Mijn hemel, hoe kom je hem erop? Ja, is Paken er Willem? Nee. Oh, dat komt nog wel. Dat mat ik nog net flikken. Ik vind het nog wat te betiet. Het is er maar 20. Alles kind. Ja, ik heb beleefd maar op, man. Bist u Paken? Nee. Dat kijk net. Nee. Maar hij is wel een leeftijd. Ik heb wel een leeftijd, ja. Maar dat gaat net slagen. Die band wil het net. Nee, die wil ik geen band. Geen band? Die band wil ik geen band. Is dat jammer? Dat vind ik eigenlijk wel jammer. Maar ja, ik begrijp het ook wel. Is hij wel in een soort Pakenrol zien wel doen? Ja. Wijze man. Bij een oor denk ik, wel leuk. Maar van mezelf weet het eigenlijk net. Jans, just doe je zelf als een Paken?
Oh, misschien ooit nog. Ja. Dat duurt ook nog wel even. Wij zijn wat zuinig, hè nou? Hartstikke mooi. Goed, jongen. De muziek, Sido. Wie Fungus trouwens, die eerste band ooit? Nee. Dat wie daarvoor Farmers Union. En daarvoor hier werkt nog een bandje. Dat weer de eerste single Home in the Sky van Hello heette die band. Daar spelen we op in. Dat weer de eerste uitgifte van een Universe label van. Bobbe van Zij. Ja, een Johannes 60 of zo. En die had ook nog steeds Meisje in Winkel, hè? Ja, hij verkeert het meer dan ooit tevoren, zei dat je mij. Al je vinyl. Ja, het is wel wat in, hè? Ja, de hele winkel zit vol met vinyl. Ja. En toen was een cd in. Toch of net? Wat heb ik? De laatste, had je die op LP of op cd? De Medelgoot. En een cd, alle twee. Dat weer een mooi afschiet. Dat is een cirkel rond, hè? Op vinyl begonnen en op vinyl eindigen. De blueskrill, de blues spelen je dan net. Ja. Een beetje twijfel. Ja, dat heb ik met leven, toch? Ja, zeker. Zeg nooit. Welk noem ik hem dan? Eindeloos, ziet het nummer. Vond ik wel mooi. Symbolisch. Sido Martens. Nee, het hoeft net te talen. Weet je nog hoe mooi we waren toen? Hoe we alles gingen doen, zonder vrees en zonder spijt. Weet je nog hoe licht het voelde toen? In je hoofd vlak na die zoen, hoe het bonkte in je keel. Oh, ik weet hoe zacht jouw liefde was, hoe we droomden in het gras, met jouw hart op dat van mij. Hoe eindeloos de wind wolken voor ons zocht en wij alleen maar dreefden. Voel je dat knagend, traag verdriet? Weer tranen bij dat lied, zo vertrouwd en toch voorbij. Hoe eindeloos de wind wolken voor ons zocht en wij alleen maar zweefden. Piekenvel. Jan de Vries stieren bij Sido Martens. Daar mag ik even wat bij zetten, want het is hier een prachtig mooi interview bij mij in de Leeuwarden, maar ook in het Fries Dagblad. En in het Fries Dagblad, hier, dat citeer ik nou even. Eindeloos is een dromerig romantisch liedje. Pas aan het einde voel je een steek van weemoed. Denk aan de groene ster. Daar ging ik vaak naartoe met mijn mandoline op mijn rug in het gras naar de wolken kijken. Ik kan lang naar de wolken kijken of naar vallende sneeuw. Van die natte grote vlokken tot je blik troebel wordt. Of naar kabbelende golven. Dat stopt het toch net, Sido. Nee. Ja. De beste festival levensgenieter voor het. Ja. Oké, kom maar weer om. Hoe stemt mijn cd's te komen? Ik snap dat gedonder, gebeliks met al je regels worden. Maar Blue was spelen alsjeblieft. Ja, dat doen we. You got a deal? Ja. Dank je wel, jongen. Ja, goed zo. Jan, even wat mag het met mij worden? Doe stappen dan net wel.
Nee, ik ga deur. Nee, ik ga deur zeker. Ja. 2020, wat had hij nou holen? Nou, ik heb bijna de opnames van J.J. Kill klaar. Dus dit ben ik aan het oorron met de laatste opnames. En dan kan het mixed worden. Dus ik ga dat volgend jaar denk ik uitbrengen. Fantastisch. Wanneer dat ga ik nou niet, weet ik niet zeker. Maar volgend jaar moet het lukken. Mooi verhaal. Dames en heren, ik toch nog even aan. En dan komen wij als Noorderwind een beetje in beeld. Want Jan had ooit zien J.J. Kill jaren bij de Omroep spelen. Dat is natuurlijk, zoals al die opnames, op dat YouTube-kanaal te horen kwam. Toen zitten de erven van J.J. Kill op internet. En die had dat vong. Hij had contact zocht via mij. Die had ze troost naar die. En toen was contact echt mij de meest gehoord van J.J. Kill. Hè? Ja, hij leeft zelf niet meer natuurlijk. Maar... Nee, hij zelf niet meer. Misschien manager die ik... Kapers, of ik weet ik weet zijn naam niet meer. Hoe die precies ziet, maar daar heb ik contact met had. En later nog een keer had er nog een keer een nummer op staan. En, die plaat aan kleren is, toch die opnames? Gaat die dan ook naar Amerika toch? Stuur ik er wel heen. Ja, toch? Ja, nou, hij moet er sowieso heen, want ik zelf toch voor de rechtens is dat overleggen moet of dat zo kan. En, dus ik ben benieuwd. Kom goed. Nou, dat was weer een hartstikke enthousiast, toch? Ja, zeker. Ja. Kom goed. Wat mooi. Kom je weer dus? Dan graag, ja. Hey, neem Sido even mee, toch? Ja, ik kan Sido wel mee doen. Sido, hoor op te drama. Hoor op te zeuren. Dank u wel. Ik jou die hoor, jongens. Dank u wel. Tot de volgende keer, jongens. Hoi. Sido en Jan. Goed, dat weer het verhaal in ieder geval van Sido Martens. Melanchool. Ik in terug. Nee, Maarten van Veen. De reisgenoot is het, hè? Ja, klopt helemaal. Waarom die naam gekozen? Ik denk altijd... Muziek reist een beetje met je mee. Ja. Heb je wel eens van die liedjes waar je dan een bepaalde herinnering aan hebt? Weet je wel, als je dat hoort. Heel vaak zelfs. Ja, dat je 20 jaar terug gaat in de tijd. Daar komt het eigenlijk vandaan. Dus ik denk, muziek is een soort reisgenoot in je leven. Okay. Maar je reist ook? Ik reis ook nog in het echt, ja zeker. Doet veel en ver? Nou ja, het hele land door. Hè. Ik bof dat ik Nederlandstalig zing, dus ik hoef niet buiten Nederland en België. Dus. Dat klinkt een beetje, je moet er niet aan denken. Nee, jawel, dat is leuk, maar dat is gewoon, je zingt in je eigen taal. Dus dan ga je niet naar Duitsland of zo, of naar iets anders. Ja. Toevallig gisteravond een fantastische documentaire over Rammstein gezien. Over het Duits in Amerika. Dus soms lukt het wel met een andere taal. Maar goed, hoe ik nou weer op Rammstein kom, ik moet even bukken, want ik let hem even zien. Station. Dit lijkt meer als een boekwerk, joh. Ja, het is een landkaart. Een muzikale landkaart. Dat zie je ook weer. Ja, je mag hem wel even openvouwen. Zal ik hem even openvouwen? Ja, nou, voor de meesten, als je... Help me maar even als je wilt. Ja. Als je de radio bij hebt, het is een soort landkaart. Voordat we al die apps en smartphones zien. Hier gewoon de kaart maar in de auto. Ja. En zo'n ding is het ook een beetje met een soort omslag. En dan komt er een soort... uitvouwkaart komt te vastkin mij. Inderdaad, de nummers 1, 2, 3, 4, 5, et cetera, et cetera. Met allemaal kleine beschrijvingjes. En een hele mooie tekening trouwens. Heb je die zelf gemaakt? Nee, dat heeft een hele leuke vormgever voor mij gedaan. Ziet er geweldig uit. Ja, goed hè? Ja. Ik ben er ook heel blij mee. Dit is de lege kant en die kan je dan als luisteraar invullen. Oké, ik kan het allemaal invullen. De andere kant is mij beschrijvingen. Dit had je echt in je hoofd, omdat dit wel een beetje symbool staat van hoe jij muziek zeg maar, brengt en wat je erbij beleeft? Ja, inderdaad. Ja. Ik neem mee, want ik wil graag een nummer van je horen. Top. Ja, je krijgt hem terug hoor. Het is Duo Battersgord. Hoe heet je eerste nummer? Rennen. Reisgenoot, live in Noorderwind. Ik wil een wit strand met blauwe zee in mijn hoofd, waar gedachten kunnen rusten, spanning weg kan drijven, want je hoeft niets te bewijzen aan de oceaan. Ik wil rennen, zonder hoeven weten, ik wil zwemmen. Mag ik dan vergeten waarheen, waarheen? Ik wil rennen, zonder hoeven weten, ik wil zwemmen. Mag ik dan vergeten waarheen, waarheen? Ik wil een hangmat
Aan dat prachtige strand, waar ik niets hoef te vinden. Mijn mening in kan schuilen, zodat ik niet hoef te huilen van dit koude land. Ik wil vakantie, mijn emoties gaan mee. In zo'n busje naar de zee, langs bergen en dalen. Laat ik alles dwalen tot het rustig wordt. Ik wil rennen, zonder hoeven weten. Ik wil zwemmen, mag ik dan vergeten waarheen, waarheen. Ik wil rennen, zonder hoeven weten. Ik wil zwemmen, mag ik dan vergeten waarheen, waarheen. Waarheen, waarheen, waarheen kan ik gaan? Ik zou meteen alles laten staan. Waarheen, waarheen, waarheen kan ik gaan? Ik zou meteen alles laten staan. Ik wil rennen, zonder hoeven weten. Ik wil zwemmen, mag ik nou vergeten waarheen, waarheen. Ik wil rennen, zonder hoeven weten. Ik wil zwemmen, mag ik nou vergeten waarheen, waarheen. Ik wil rennen, zonder hoeven weten. Ik wil zwemmen, mag ik nou vergeten waarheen, waarheen. Ik wil een wit strand met blauwe zee in mijn hoofd. Dankjewel. De reisgenoot en de kaart in Hoorniginaars is weer naar Maarten, dat is in Echterdammer. Dames, je mij middag van Paken uit meidje, maar hoor je me een beetje van reizen in even? Ik ben toch wel benieuwd naar je. Ja. Vind je dat leuk? Ja, heel erg. Ja. En zo vier mogelijk voort of juist net? Nou, dat maakt me eigenlijk niet zoveel uit. Gewoon mooie landen, ja. Het hele misgebeuren is ook een soort reizen natuurlijk. Hè? Ja, klopt. En ik ben ook naar Frankrijk geweest met de missen. Of met Miss Beauty of Friesland. Hoe wie dat? Heel erg bijzonder en heel leuk, ja. Oorlog natuurlijk. Ja, maar we zaten zeg maar op een château, dus een soort kasteel. En, wat enig! Ja, wat prachtig. Ja. Nee, maar dat is heel bijzonder, ja. Leuk man. Reizigen? Hou je van reizen? Ja, best wel. Ik ben net 5 maanden in Frankrijk geweest voor mijn werk. Oké. Dus ik ben sinds deze week weer lekker back in the Netherlands. Even wennen natuurlijk. Ja, maar wel weer heel erg lekker om thuis te zijn. Waar zat je in Frankrijk? In Bordeaux. Oké. Ja, aan de kust bij Arcachon in de buurt. Klinkt niet slecht. Nee, het was goed te vertoeven. Ja. Ga je dan weer terug of vind je het echt tijdelijk? Ik was daar voor mijn werk en er staat een prototype. Dus als het niet zo goed gaat met die machine, dan zal ik toch weer terug moeten. Maar het ging zo goed de laatste paar weken dat ik denk ik weer lekker in Nederland mag blijven. En wat voor machine is dat? Het is een inpakmachine. Die maakt producten perfect op maat ingepakt. Dus er hoeft geen filmmateriaal meer te worden gebruikt en er wordt geen licht meer verscheept. Dus je bent machinist eigenlijk? Nou, nee. Nee, ik ben mechanical engineer. Klinkt een stuk stoerder. Hartstikke mooi. Kom straks weer bij hem. De messen natuurlijk. Ik moet die kaart nog even meenemen. Waar hak ik hem hier, jongens? Ja. Ik zei al, hou me in de gaten. Dus ik maar die kaart van terug. Ik vraag het eigenlijk alle mensen die nummers schrijven. En daar gaat het vandaag ook wel een beetje over, moet ik zeggen. Hoe pak jij het aan? Zit jij ook in je eentje te knoeien en te prutsen op een gitaar totdat er iets leuks ontstaat? Dit is eigenlijk heel verschillend. Ja. Zeg maar, de ene keer wel. Soms heb je eerst een zinnetje, soms heb je eerst een gitaardingetje. Vaak onderweg. Dus wat dat betreft klopt het ook wel met de reisgenoot. Vaak als ik onderweg ben, krijg ik ideeën. En soms schrijf je ook samen met mensen om op ideeën te komen. Dus dat kan eigenlijk leiden zoveel wegen naar goede liedjes. Ik ben helemaal met je eens. Station, wat ga je hiermee doen? Of ben je er al mee bezig? Ik bedoel, promotietoertje, of ga je veel spelen? Ga je nog met een band bijvoorbeeld wat doen? Of blijf je solo spelen? Nee, ik ga met dit werk vooral met een band uitvoeren. Dus ook
de productie, de manier waarop het geproduceerd is, die vraagt daar ook een beetje om. Dus daar heb ik ook wel heel veel zin in. We hebben nu alleen de cd uitgebracht nog. En dan hopelijk in het voorjaar komt er een klein toertje aan. Ja. Goed. Deze staat in ieder geval. Hij ziet er niet alleen mooi uit, maar het klinkt ook wel mooi. En ik hoop dat je nog een liedje gaat zingen. Welke ga je doen? Station. Oké. Oh, dat is helemaal mooi. De titelsong, dames en heren, van dit album. Dit is De Reisgenoot. Iedereen wil weg, hier niemand blijft. Hoog boven mijn hoofd tikt de tijd voorbij. Borden geven richting en poortjes een verplichting aan. Ik kijk omhoog, knijp mijn ogen dicht voor de verlichting. Koffers rollen, mensen hollen ergens naartoe of juist er vandaan. Misschien had ik met haar mee moeten gaan. Maar ik ben hier blijven staan. Ik sta besluiteloos op het station. En ik kan alle kanten op. Ik sta besluiteloos op het station. Ik kan alle kanten, alle kanten op. Ik luister naar gesprekken voor de helft. In mijn hoofd gesprekken met mezelf. Een stem vertelde ontevreden mensen over werkzaamheden. En ze gaan weer naar beneden waar het eten wacht. Om iets te doen terwijl je even wacht. En ik blader in wat boeken die ik eigenlijk niet lees. Maar als cadeautje geven wanneer iemand alles heeft. Ik kom wel mee, maar ik sta hier nog steeds. Ik sta besluiteloos op het station. En ik kan alle kanten op. Ik sta besluiteloos op het station. Ik kan alle kanten, alle kanten op. Ik heb zo lang verlangd naar deze plek. Maar nu ik er ben, wil ik weer weg. Ik dacht dat alles hier zou zorgen voor geluk. Maar vlak voor ik vertrok waren mijn allermooiste dromen nog niet stuk. Ik stond besluiteloos op het station. En ik kon alle kanten op. Ik stond besluiteloos op het station. Ik kon alle kanten, alle kanten op. Ik sta besluiteloos op het station. En ik kan alle kanten op. Ik sta besluiteloos op het station. Ik kan alle kanten, alle kanten op. Dankjewel. De Reisgenoot, station, album is clear, is uit. En ik wou je vragen om nog even te blijven hangen om straks nog een derde nummertje te doen. Zou dat kunnen? Leuk, gaan we doen. Hartstikke mooi man. Hey, ik had er vandaag met Sido Martens over. De collega's die in de andere hoek van de studio zaten. Die zei, dat schrijven, dat kan ik bijna niet stoppen. Ja. Hey, je kunt stoppen met cd's uitbrengen, maar dat schrijven van nummers, dat gaat maar constant door in mijn hoofd. Is dat bij jou ook zo? Ja, ik wil daar ook helemaal niet mee stoppen. Nee, maar het is wel constant aanwezig. Ja, je bent altijd wel bezig met ideeën verzamelen. En het is voor mij ook, ik denk voor veel songwriters ook wel, maar het is ook een soort manier van verwerken of zo. Weet je wel, van ik maak iets mee of ik lees iets. En om daar dan op jouw manier, op de liedjeschrijfmanier, aandacht aan te besteden. Ja. Straks verder met de Reisgenoot. Straks heb ik mijn Boas. Die had een hele band mijn naam. Dat is hartstikke te gek. En de Acoustic Stones. Jawel. Eindje is hier meisje Maarten. En die zal laatst ook nog spelen. Dus wat dat nog belangrijk. Blue lekker hingen. Radio, televisie, internet. Noorderweer live. Van een weekje dus. Met een heel soort live muziek. Straks in het laatste hoera. Graag gedaan, Alex.
Vlinge hier. Wie dit? De nummer 3. Dit wie de nummer 2. Als is op de high of more in a mist. En dit wie de nummer 1. Want ik wist more. Maar hoe zocht de Frieske Top 100 dit hier uit? De 100 grootste Frieske hits. Bepaald Drodij. Op Altisdij. Van 6 uur morgens tot 6 uur middags. Bij Omroep Friesland op radio, televisie en internet. En mij wij bij 10 feest, evenement of vreugdeview komen? Mail dan nou naar top100@omroepfriesland.nl. De Frieske Top 100. Friesketop100.nl. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Gezond met Kruidvat. Last van vastzittend slijm? Wij helpen je met Fluimucil Drank Forte. Met 1 inname per dag kun je makkelijker taai slijm ophoesten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Ontvang nu een gratis topmatras bij een AVEC bokspring. Ga naar avecbedden.nl. Ik slaap nooit alleen met mijn kleinbroer. Mijn kleinbroer durft ook niet alleen te slapen. Begin jaren 90. Een Syrisch gezin met 4 band krijgt een schoolplak in de doopsgezinde tjerken van Rottevallen. Het zult 2 heel jaar worden. Dan dient zo iemand het land te verlaten als sluitstuk van het beleid en dat is een zorgvuldig beleid. 1000 dagen is een podcast door het langste tjerkenasiel van Nederland. Van Omroep Friesland, de Ljouwerte Kranten en het Fries Dagblad. Ik kan 1 tot 20 tellen. In het Fries? Ja. Doe eens. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 4 dagen lang, van 24 december aan. Op Spotify en de bekende podcast-apps. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Zocht dan bij Kapinga Woningen in Boetenpost, Ljouwert, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Jelle Visser met het NOS-journaal. Door de gevechten in de Syrische provincie Idlib zijn nog eens 235.000 mensen op de vlucht geslagen. Ze hebben dringend behoefte aan voedsel, onderdak en medische hulp, vooral nu het winter wordt, aldus de Verenigde Naties. Idlib is het laatste gebied in Syrië dat nog in handen is van de rebellen. Het Syrische leger probeert ze te verdrijven en krijgt hulp van Rusland en Iran. De Universiteit Maastricht heeft nog altijd problemen met het computernetwerk. Op kerstavond was er een cyberaanval door hackers. Sindsdien kan er nauwelijks gemaild worden via de service van de universiteit. Zijn computers onbruikbaar en ligt een aantal websites eruit. Een woordvoerder zegt dat er koortsachtig wordt gezocht naar een oplossing. Ook zegt hij dat de universiteit in gesprek is met de hackers. Maar hij wil niet zeggen of er afspraken komen over het betalen van losgeld. Studenten maken zich zorgen over de gevolgen. Velen kunnen niet bij documenten. Nepal gaat strenger optreden tegen zogenoemde menstruatiehutjes. Dat zijn hutten of dierenhokken waar hindoe-families hun vrouwen of meisjes tijdens de menstruatieperiode in opsluiten. Ze willen zo voorkomen dat ze in contact komen met heilige zaken zoals vee. Op het gebruik van die hutjes staat in Nepal een gevangenisstraf van 3 maanden, maar die werd tot nu toe niet uitgevoerd. Na enkele incidenten met doden komt de regering nu met maatregelen. Plannen voor een veerbootverbinding tussen de Eemshaven en het Schotse Rosyth lopen opnieuw vertraging op. De eerste geplande afvaart voor de zogenoemde Whisky Ferry op 20 april wordt in elk geval niet gehaald, zegt het Schotse veerbootbedrijf Tech Offshore tegen RTV Noord. Binnen het bedrijf is onenigheid ontstaan en er is onzekerheid over de financiering. De Eemshaven ligt, met het oog op de Brexit, gunstig ten opzichte van de belangrijke afzetmarken voor de Schotse whisky- en houtindustrie, zoals Duitsland en Denemarken. En dan het weer, periode met zon, het is 4 tot 7 graden. Vanavond en vannacht kans op mist. Morgen plaatselijk eerst mist, later geregeld zon. Het wordt 2 tot 5 graden. Dit was het NOS Journaal.
Asus nog 1 uur te gaan bij Noorderwind live. Onder andere met de Acoustic Stones. Jawel, Boas met zijn band. En reisgenoot zal ik nog genoemd spelen. Wat mij onbelangrijk, graag en dadelijks. Tussen Christiet en Oud en Nij. Sis het maar bij Omroep Friesland. Stuur dus titel en artiest maar de omroep hebt. En we draaien hem. Die favoriete plaat. Sis het maar. Inspiratie en handige tips van in Tuin vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Tij in de buurt op terrasentrends.nl. Met Univé Zorgvrij bepaal je zelf waar en door wie je behandeld wilt worden. Dat kan al voor €127,89 per maand. Regel het snel en eenvoudig in een van onze winkels of op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Volledig vrije zorgkeuze heb je bij Univé al voor €127,89 per maand. Regel het snel op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Hey, kom gezellig neuzen bij Kruidvat. Alle Kleenex zakdoeken, tissues en waterdoekjes voor maar €1 per stuk. Nou, daar haal je je neus niet voor op, toch? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Yes! Het is feestmaand bij Woonexpress. Met nu 10% korting op alles. Dus shop snel in een van onze winkels of op woonexpress.nl. Yes! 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 Woonexpress. De leukste woonwinkels van Nederland. Ben jij ook bewust bezig met je mobiel? Dan heb ik nu de Samsung Galaxy A50. Tijdelijk zonder aansluitkosten. Kijk op ben.nl. Yes! Yes! Nu bij Woonexpress 10% korting op alles. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En mooi, dat is er weer bij best. Ik het laatste uur van Noorderwind live. Maar in ieder geval een heel soort live muziek hier. Regina, die nog altijd met de camera hier om te zwaaien. Ja. Wat een beetje? Ja, nee, hartstikke leuk. Hele leuke stiekem vlogjes, zeg maar. Dus dat is iemand filmen, wil ze het net terug gaan. Dat is wel leuk. Ik heb Boas zien hij er ook wel leuk op, hè? Ja, mooi. Die is er ook nog bij. Die man die had hem echt van begin al een begeleiden, hè? Maar ik vind Boas, vind ik dit hier, 2019, vind ik de welkomende nieuwkomer uit Friesland. Ja, vies dat net? Ja, fantastisch talent. Had echt dit hier, had een eigen band kregen dit hier. Ja. Dus waar krijgt dat nou, Samar? Nou, Ik net. was dus. Nee, wij maar. Nou, kom hier een hoop band. Ja, dat is wel weer nodig. Ze gewoon al je ruts. Kom hier maar spelen. We zijn net achtersteld. Nee, dus. toch? Nee. Maar Boas, ik zeg 2020. Ahoy! Ja, doe maar weer. Ja, jongen, wordt die jongen zenuwachtig van. Ah, nee, een beetje druk opvoeren. Net toch? Huid van Boas? Ja, toch? En het publiek knikt hier. Oh, het publiek spreekt trouwens. Ik doe even het publiek in. Ik ga even naar meneer. Die zit hier in de hoeken. Even naar mevrouw eerst trouwens. Hoe is het bij jou? Goed, ja. Ja, maar ik hoek die ook. Kijk, met mijn jermtakken, dat die is zeer leuk, hè? Nou, een beetje begin even botsing. Ja, excuus. En dat niks. Ja. Wie net mee opzet? Nee. Je had geen ruzie, toch? Nee, zeker niet. Nee, mooi. Maar ik even naar de meneer Nijsjo. Man, vrouw of vriendin. Ja. Goed zo. En ik zeg, het is een prachtig mooi speeltje in je meer. Nou, het weer zo. We dachten van Willem, die maakt altijd zo'n mooie muziek voor u. Door die jongens. Ja, maar dat heb ik. Wat moet je dat doe ik denk, nou, let wij eens even wat leuks voor Willem, maatje. Nou, ja, wat haast maken. Even voor de mensen die radio ervoor hebben. Ja, het is een speeltje die is uitvreesd. Wauw. Inkleurd. Dus dat maar daar ook een bloeske, Willem. Ja, nou, de meeste mensen wel heel opspelen. Dank u wel. Maar krappen dat bloeske. Ja, dat maakt wel een paar kilo's uit. Maar dan even los. Ik zie dat het de kriesdagen is. Ja. Maar mooi, dat is een Omroep Friesland logo met Noorderwind erop. Nee, ik wil hem op borst Ja, staan. dan maak ik ook even los, jongens. Oké. Nou, hier. Even trots hier prikken. Ik vind het echt hartstikke mooi, hè? Ben je er lang mee bezig? Of zei je iets te meten? Het machientje doet er ongeveer een dag hoor. Een dij? Ja. Jeetje.
Het is vreesd met een balkopvreesje van 0,8 mm. Oké. En dit is de grote hobby, passie? Nou, ik kan oren vrij hè, dan. En nou daai vrij hè. Machientje rijden word je. Nou. Oh. Ik vind het wel hartstikke mooi zo. Wat heen, maar. Nee, niks. Dank u wel. Ja. Nou. Ja, ja, nou, tot volgende keer. Okay. Dank u wel. Applaus voor deze meneer. Ja, dank u wel, dank u wel, dank u wel. Nou, Boas. Mooi toch? Is een mooi spelletje. Vind je? Ja, fantastisch. Ja, ik ben hartstikke blij mee. Ik vind het mooi. Ja. Nou jongen, ja, talent van het jaar. Bij deze gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Goed dat je er bent, jongen. Met de band weer. Stel de band even voor. Nou, we hebben Jente. Ja. We hebben Axel op de keys. Ja. Anne Siemen op de drums. En we hebben Jimmer op de bas. Ja. Je bent al eens een keer met de band geweest, maar inmiddels meer nummers ingestudeerd, meer nummers neergezet. Meer optredens gehad met de band. Ja. En, ja. Lekker ingespeeld dus. Ja, we zijn lekker ingespeeld. Goed dat je er bent, man. Straks praten we. Ja. Eerst even spelen? Ja, eerst even spelen. Hè? Waar beginnen jullie mee? One Too Many. Boas live in Noorderwien! Yeah! Saying he called the hating from the honky tonk. Got an ice cold beer and a country song. They don't wanna stay out all night long, but I ain't the kind of little buddy drinking long. But I can't turn it off once I turn it on. No stopping me once I get going. Put a can in my hand, man, I'm wide as open. The tick tock of that clock like a time bomb. Said, hey cowboy, could you buy us a drink? Oh hey baby doll, I will if you want, but I can't turn it off once I turn it on. No stopping me once I get going. Put a can in my hand when I'm wide as open. The tick tock of that clock like a time bomb. And half past 10, I'm half past tipsy. The 11:45 when I'm doing that plenty. The countdown starts when the first beer hits me. 5, 4, 3, 2, 1, too many. I never been the type to quit, won't stop till I get to the bottom of it. The night's still young, won't you say we shotgun one? Now Willem, let's go one more time. There's no stopping me once I get going. Put a can in my hand, man, I'm wide as open. The tick-tock of that clock like a time bomb. At half past 10, I'm half past tipsy. A 11:45, man, I'm doing that plenty. The countdown starts when the first beer hits me. 5, 4, 3, 2, 1, too many. Well, 5, 4, 3, 2, 1, too many. That's the Southern Country song. Hij komt in huis, hij had een geweldige band om hem. Hij heet Boas en we zullen hem nog vaak uitnodigen. Voor mij, ontjouwroer is hij er nog. Maar meer nummers. Te gek, wat een lekkere muziek. En we beginnen weer naar de solist. Die binnenkort ik mijn band weer op stap. Heb jij een vaste band? Ja, nou ja, ik ben dus nu bezig met wat je net zei. Hè? Ik ga op tour met een bandje. Dus dat is lang geleden alweer. Dat ik, we wennen zelfs? Ja, ik heb 3 jaar of zo bijna alleen maar in mijn eentje gespeeld. Okay. Dus ik heb er ook onwijs veel zin in. Want muziek is eigenlijk toch, vind ik, leuker als het met
met meerdere mensen delen. Maar ja, toch, je bent je eigen dingetjes gewend natuurlijk. En dan, Tuurlijk, ja, dus dan is het wel even wennen altijd weer. Ja. Heeft niks. Wanneer heb je de eerste? Pas het nieuwe jaar? Ja, pas in het nieuwe jaar. Dat duurt nog even. Dus we zijn er bezig met in het voorjaar een klein toertje te plannen. Dus mensen die dat leuk vinden, moeten even op dereisgenoot.nl kijken. Nou, dat wil ik je toch al vragen. Je bent me voor. Straks nog een keer, als mensen meer van je willen weten waar ze dan moeten zijn. Maar ik wou je toch vragen om eerst nog een nummer te spelen. Welke ga je doen? Het heet Wind. De reisgenoot. Ik maak me zorgen, veel te vaak. Ik maak me zorgen, maar niet vandaag. Want ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik steek mijn hoofd in de wind, die neemt ze mee. Soms lig ik wakker, lig te draaien. Verdraai mijn fouten tot de angst dat ik zal falen. Maar ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik steek mijn hoofd in de wind, die neemt het mee. En de wind neemt me mee. We waaien door de tijd. En de wind neemt me mee. Het waait wel weer voorbij. Soms ben ik somber, uit het niets. Geeft alles wat ik denk ineens verdriet. Vaak wil ik vrij zijn, vrij van al die nachten. Vrij van twijfels en vrij in mijn gedachten. Dus ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik heb een goed idee. Ik steek mijn hoofd in de wind, die neemt het mee. En de wind neemt me mee. We waaien door de tijd. En de wind neemt me mee. Het waait wel weer voorbij. Ik heb geuit, gepraat, gehuild, ik heb gehaat. Soms is het allemaal te veel, jaloers en bang. Hoop en dan weer angst, soms is het allemaal. En de wind neemt me mee. We waaien door de tijd. En de wind neemt me mee. Het waait wel weer voorbij. En de wind neemt me mee. We waaien door de tijd. En de wind neemt me mee. Het waait wel weer voorbij. Dankjewel. Mooi. De reisgenoot, station, album is uit. Je takken hier dus mij de band op een paard. Nog even vraag, want ik zat er een beetje in dat album te bladeren, als ik het zo mag uitdrukken. Muzikale levensloop is tot stand gekomen met behulp van een levensverhalenschrijver Erik Boekel. Heb je dingen laten beschrijven dan? Ja, nou ja, dus wat ik vertelde, je hebt dus van die liedjes die bij herinneringen horen. Ja. Hij heeft me geholpen om dat verhaal een beetje in kaart te brengen. Okay. En ook om dan goede vragen te stellen op de achterkant. Ja. Dat is een hele mooie anekdote. Ik heb hem een keer laten invullen, die kaart, door 4 goede vrienden van mij, die ik allemaal al 10 jaar ken. En ik ontdekte nog nieuwe dingen over ze. Dus dat vond ik heel tof. Prachtig man. Mooi. Goed, wel via de site te krijgen, te bestellen, weet ik wat. Ja, dereisgenoot.nl. Tot de volgende keer. Yes, dankjewel Willem. En goede reis. Yes. Applaus dames en heren, de reisgenoot, ja! Dankjewel. Ik zal aan ze nog even een prachtig cadeautje gekregen van de fotografen die bij dit programma belutsen is. En die had een soort Noorderwien live. Ja, wat is het? Mooi. En een Slayer shirt. En Regina, maar ze is even zien.
Is net geweldig? Ja, ik vind het helemaal top. Noorderwind live. Hij hier trouwens zelf ook nog een t-shirt aan. Hè? Daar is dit. Maar hij wilde net voor. Ah, toen kom maar even alleen nog dit t-shirt. Nee, dat had hij net wel. Oh, dat kan hij. De krijg je. En we hierop in, zo. Wauw. Ja. Jeetje, dankjewel man. Maar hoe komt je hierbij? Het is een soort rendier, hè? Een soort rendier, ja. Wauw, maar een Noorderwind live shirt man. En een slayer op de achtergrond. Ja, dat had erbij verzeld. Ja, de woest er net voor. Maar dankjewel, vind ik leuk. En als ik nog een t-shirt doe van Noorderwind. Noorderwind. Doe je zo nog aan. Van mij. Ja, geweldig man. Hey. Mag ik deze horen? Dankjewel man. Applaus, ja, vind ik leuk. Ja, dankjewel. Het is, volgens mij, volgend jaar komt er een dekbed met Willem Woordpieker op. Hou maar op. Een pakendekbed. Ben je met van de knuffels dames of net? Vroeger wel. Ja, hè? Ja. Ik vind deze wel leuk, zo'n rendier. Dit is, ja, kroontje. Is dit echt zilver? Hoe werkt dat? Nou, dat durf ik niet te zeggen, maar het is gewoon... het ziet er mooi uit. Dat ziet er fantastisch uit. Ja. Ga je hem regelmatig op, Tuzek? Of alleen speciale? Bij speciale gelegenheden. Okay. En thuis staat hij gewoon mooi in de kast. Met mijn sjerpen hangen ook zo mooi in mijn kamer. Dat is een soort trofee. Ja, tuurlijk, ja. Ja, mama. Goed, kom straks weer bij je, bro. Ik ga naar de hoeken van de studio, want er zitten twee heren. Ja, ik die sjocht, dan mag ik altijd... bij de put denken, jongens. Kinderen, ja. Eind begint vooral moeilijk te zien. Ik kom even achter je. Want dat was een mooie tijd. Ja, toch? Eind en Roelof trouwens, dames en heren. De Acoustic Stones. Die hebben iets verliend bij goeie vriend. Zeker muziekvriend Bob de Boer in Kwajum spelen. Dit weekend speel je hem ook weer in Friesland. Dus de conversaties even hoe te spreken. Maar Stones en Jim Leven, dat is mij ook al verbonden. Ja, dat is bijna hetzelfde, hè? Ja. En al vanaf het begin oppikt trouwens. Ja, van de tijd bij Wob plaat. Ja. De Stones dus. Zo kwam ik eigenlijk tegen. Ja, kreeg je. Ja, 25 jaar geleden. Ja. Hoe lang was toen dat werken? 12 jaar, 13 jaar ongeveer. Ja, maar je bent het gezicht van die winkel, man. Ja, en het gezicht van een generatie, van de platen, van in een rij staan, LP's. Ja. En LP's bestellen en dan een week erop wachten. Dat was het. Dat is toch gewoon ongelooflijk. Wachten, no? Ja, en dat is tegenwoordig heel anders natuurlijk. Het is een andere beleving, ja. De 10 vrouwen en ik zelf de Stones bestellen dus. Hoe ging dat? Je bedoelt toen? Zelf, voor diezelf. Ja, maar weet je, toen kwam er iemand van de platenmaatschappij langs. En dan mocht je alvast wat nummers van tevoren horen. Kreeg maar spannend. Nou, dan was je gewoon de koning te rijk. Mis dat wel eens, die bij de put, wat het weer een beetje een centraal plakje in Ljouwert? Ja, absoluut. Ik bedoel, het is zo'n mooie periode geweest. Maar ook de beleving van de muziek. Hè? Dat er iets uitkwam en dat je er echt op zat te wachten. Tegenwoordig alles staat op internet en zo'n andere belevenis. Toen ik in 85 begon was het allemaal nog LP's. En toen ging het over naar de CD. Dus die periode was ook prachtig. Ja. En Wobbe van Zijen natuurlijk. Ja, legendarisch natuurlijk. Ja. Nou, hij leeft nog en hij had nog een zaak. Ja, zeker weten. Dat is dan, maar dat is toch niet helemaal hetzelfde als de put? Nee. Daar kwam iedereen bij elkaar. Ja, maar toen was ik jong. En wat ik zei, de spanning, de nieuwe U2, de nieuwe Stones, alles leidt daar. Ben je er al? Nee, morgen. Ja, daar kom ik morgen. Ja. Dat weet toch wel. En mocht er roken, hier kost platen hier. Dat nou echt iets van vroeger dan? Maar we horen man. Nou, dan mag ik wat van de Stones hier. Nou, daar kom je voor. Ja, daarom. Je hebt nog meerdere nummers, maar eerst even in. Welke begin mee? Backstreet Girl. Hartstikke mooi. Goed jongens. Ja, jeugdsentiment. Het is, dat mij toch zo staan doen. Ja, dat mij. Een beetje romantiek mij jongens. Dames en heren, de Acoustic Stones. Ja, dat komt. Oh, we hebben een probleem met... Denk je iets mis, dames en heren. Dat jij bij een live show een kabeltje doet een beetje moeilijk. Of de gitaar doet het moeilijk. Wat zou het wezen? De kabel, doe maar rustig gewoon weg. Het is vrede Mickey. Yo! Ja, live show. Show je eerst naar de techniek. We beginnen eerst even praten. Wil en Henk. Het begint hier met de piepje. Nou, dan kunnen wij mooi nog even over de muziek gaan. Passen wij mooi bij. Wij beginnen ook de piep in te krijgen. Ja, precies daarom. Ja, geen probleem joh. Ja,
Willem Henk, de reden dat je hier binnen is dat je... Nou, vertel het zelf maar even, we gaan een feestje. Kom maar eens naar. Nou, we hebben een feestje aanstaande zondag. Jack Bottleneck met band om 4 uur in de cultuurfabriek de Kooiaap. Daar hebben we regelmatig bijzondere concerten, bijzondere artiesten hebben daar vaak over de vlier. Jazeker, we hebben al heel wat bijzondere mensen uit Amerika gehad en overal vandaan. Nou, en ik jonge talenten. Hè. Ik wil les nog eens zo'n country jongen. Die komt hier uit Nederland, wijn even mij. Ja, wie Maurice van Hoek met band. Ja, prachtig, ja. Is dat ook de bedoeling? Wat onbekendere naam? Want het is een hele aparte locatie. Want het is net het klassieke dwarpshoes of de kroeg of nou nee, maar een concertzaal. Hè? Nee, het is de oude Kooiaapfabriek waar de Meeneem heftruck vervaardigd werd. Er is tegenwoordig ook net een mooi boek van uitgekomen. Dus het is een fantastische locatie. Echt een mooie, een beetje Amerikaanse dancehall is het. Ja. Mooie zaal, kindermatjes. Wat kinderen in? 300 mensen of zo? Zo is het. Eigenlijk is het industrieel erfgoed natuurlijk. Hè? Op het podium nou is er wie vroeger daar die heftrucks spoten. Dus, er is een grote kraan binnen nog in die orenhal. Dus het is een prachtig sfeertje daar. Ja. Jack Bottleneck. Ja, wat dacht je? Mad Band. Die kerst wel toch? Ja, die ken ik vrij goed. Ja, nee, daar schaam ik me niet voor. Het is een geweldige muzikant. Hij zou hier te komen, maar hij is fysiek net in staat om hier te komen. Hij had buikgriep en de details zit je in besparren. Ja. En hij zei het, en terecht van ik wil me sparren van kom maar, dan snijdt een beetje, want dan word ik er echt steen en zei het bij een echte muzikant. Dus geen spanning, toch? Nee, totaal. Hij komt wel. Dat gaat perfect. Ja. Een mooie foto maken. Ja, geweldig. Daarachter ergens? Ja, achter het huis, zeg maar. Eigenlijk achter de Kooiaapfabriek, ja. Vertel me, waarom Jack Bottleneck? Nou, ik vind Jack het zo'n bijzondere stem. En ik vind hem een heel eigen sfeer hebben. En ik denk, dat die moet een keer bij ons spelen. Snij een beetje, hoe laat? 4 uur beginnen we. Dus het is een matinee. Iets wat vroeger heel normaal was eigenlijk. Hè? Matinees. En dat proberen wij wel wat weer om te brengen. We beginnen eigenlijk altijd op snijden een beetje 4 uur. Dat is een mooie tijd om dan iets te drinken. En een hapje en drankje. En dan lekker op tijd naar huis. En ik nog wat dan snijdt die jongen net. Hoe komen mensen op kaarten? Kunnen ze gewoon heen again? We hebben het lauws dat ze dat even via Eventbrite doen. Dat is een ticketservice. Zonder extra kosten en toeters en bel. Dus gewoon online even eventbrite.nl. Kunnen we alle vinden op de site cultuurfabriekkooiaap.nl. Nou, wat wil je nou meer? Nou, dat dacht ik. Ja, een mooi concert van Jack dus. Hey, geweldig. Bij de band dus, wat lekker lang, gewoon 2 weken lekker spelen. Ja, hij gaat maar lekker los, ja. Mooi man. Nog een keer de site. Cultuurfabriekkooiaap.nl. Met stenen maar erin. En alles met een K. Alles met een K. Hartstikke mooi. Dank u wel. Tot staan jongens. Hartstikke mooi dat we winnen. Yo, ja. Oh ja, we ben je toch een applaudisseren. Dan ga ik weer naar de man. Gaat het goed met de kabels? Het moet in orde wezen. Ja, dan doe ik nog een interview. Ik kan mij schelen. Welk nummer weten we? We doen nou Play With Fire. Live in orde in. Well, you've got your diamond when you've got your pretty clothes. When your chauffeur drives your car, you let everybody know. But don't play with me, 'cause you play with fire. Your mother, she's in Harris, on a block on St. John's Wood. When your father, he's right with you, if he only could. But don't play with me, you play with fire. You woman took some diamond from a tyrant off the score. Well, he get her kicks his Daphne, not in Cambridge anymore. But don't play with me, you play with fire. Well, now you've got your diamond,
You will have some order, but you better watch your step, girl, or start living with your mother. But don't play with me, you play with fire. But don't you play with me, 'cause you play with fire. But don't play with me, 'cause you play with fire. 'Cause don't play with me, 'cause you play with fire. Zonder kabelstoring, daar ben ik dan lekker wel blij om. Sluit hem maar mij, hè, want ik moet gewoon betere kabeltje lezen. Maar, hey jongens, even, wanneer speel je hem? Komende zondag. Ja. In Oude Beeldcel. Samen met Creedence Clearwater Revival. Vanaf hoe laat? De Jayhawks zijn dat. Vanaf 4 uur eerste set. Dus vanaf half 4 de deur open. En zijn verleden jaar mee begonnen. Met er weer een traditie van maken. Om in de buurt te spelen op laatste zondag van december. En word je mijn lijst van dit hier denk ik, hoor? Ja, dat is inderdaad het laatste jaar. Maar een paar dagen later gaan we snel weer deur. Ben je vaak met je beiden op paard in deze setting? Of, want je speelt natuurlijk ook in de band. Ja, dat is inderdaad wel regelmatig. Maar ook los van elkaar natuurlijk. Ja. Zeker weten. Ja. Lekker speulen. Heerlijk spelen, daar gaat het om. Hè? Wat leuk is, we hebben het plan om het komende jaar dus ook een theatertoertje te gaan doen. Dus zijn we mee bezig met de hangouts. En dan, met de hangouts zit dat dan? Ja, en dan de A-kantjes en ook een aantal B-kantjes. En daar mooie verhalen bij. Dus eigenlijk wat wij in het klein bij Bob de Boer hebben neergezet, gaan we dan met de band doen. Ja. Wat komt het zijn? Bedoel wij een stem daar als hangouts, als de hele band of meestal beiden weer? Nee, dat is met de hele band. Ja, maar ik moet het even natuurlijk al horen. Ja, dat is lang niet altijd. Best complex, ja. Om het mij ook op de hoogte brengen, hoor. Ja. Hoe en waarom. Nou ja, ik snap dat helemaal goed. Goed jongens, je bloem nog even, want we krijgen nog meer noemers van hem. Maar we gaan eerst op net nice. Hast u last van kalkontslag? Vervelend nou. Doe is kalkontslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in tegenstelling tot een wetteronthudder de zoene mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was al van die kalkontslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. Keukenkopers, opgelet! Deze week profiteert u van hele keukens half geld bij Keukenconcurrent. Dat betekent gigantisch voordeel op al onze keukens. Modern, landelijk design, eiland, greeploos, hoek en rechte keukens. Echt alles voor de helft. Tja, dat is echt ongekend van Keukenconcurrent. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Bestel je de Big Green voor het eind van de mannen, dan ontvang je het eerste vervangfilter Takamir voor Gees. Sjog big-green.nl. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Het is sale bij Prominent. Kom nu naar een van onze winkels en profiteer van kortingen tot wel 70%. Kijk op prominent.nu voor een winkel bij u in de buurt, maar wacht niet te lang, want op is op. Prominent, de stoel die je beweegt. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is nog een liedje jaloeren te gaan natuurlijk met heel soort live muziek hier weer uit de studio van Noorderwienwijk. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Karen Bies. Goedemiddag. Bij een botsing tussen 2 auto's op een Skoelengwargerwei bij Jestermar werd vanmiddag meerdere personen verwonnen rekken. 3 mensen zijn behandeld in de ambulance, 2 daarvan binnen naar het ziekenhuis bracht. Hoe het ongeluk kreeg gebeuren koe is nog net duidelijk. Een groep inwoners van Veenwouden zet geen draagvlak meer voor een helder plan om het dorpshuis Veenwouden verder te ontwikkelen. Dat het blikken uit peteren tussen de zogenaamde Spegelgroep en de gemeenteraadsfracties van Dantemadiel. Het dorpshuisproject gaat na 4 jaar van intensieve tarrieding met 10-tal vrijwilligers net verder. Daarnaast had het stichtingsbestuur van Meerskip Veenwouden twijfels bij de volgeprocedures door de gemeente. Ze tjennen een WOP-verziek in om de procedures in te sjen. Veenwouden is nu 4 van een centraal moetingsplak in het dorp.
En nota hebben we er in 2019 20 dierlijke verkeersslachtoffers west in de provincie. Dat blijken uit de laatste cijfers van de politie. Van de verstoorde slachtoffers wie de helft boven de 60 jaar oud. Van de 20 dierlijke slachtoffers wie er 15 mannen en 4 vrouwen. Het kan wezen dat het CBS maar hegere cijfers komt over verkeersslachtoffers als de politie, omdat het CBS ook de data van de ziekenhuizen erbij optelt. Van het CBS worden de cijfers van 2019 pas over een paar maanden bekend. Mensen die een constante bromtoon jaren hadden er een soort last van, maar ze melden het zelden bij de gemeente. Dat is een van de conclusies van het onderzoek dat Omroep Friesland in gewerking met de oren regionale omroepen en de NOS dien had. Hinder van bromtoon of leegfrequent lood komt heel iets vaker voor. In de enquête joeg 2/3 van de respondenten aan dat ze er een soort last van hebben. Een van deze mensen is Siberen de Boer uit Tjom. Hij vertelt wat hij erom doet. Ik zet altijd muziek aan. De televisie, radio, een koptelefoon op. Er is altijd geluid om je heen. Want dan is het er. Als het stil is, dan jij je dat. Daar besluit verkeersinformatie de afsluitdijk is in beide richtingen dicht. En dat komt doordat een slagboom onrieden is. Dat meldt Rijkswaterstaat. Verkeer moet rekening houden met vertraging. En bij het knooppunt van de Jouwer is een omleiding ingesteld. En dan nog het waar, een soort zinneskien, hier en daar wat bewolking en kans op een bui en het is maximaal 5 graden. Vannacht is het helder en er is kans op lichte frost. Dit weekend ik nachtfrost, oerdijs is het om de 3-4 graden heen, maar zinnen en een koude wien. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Ik slaap nooit alleen met mijn kleinbroer. Mijn kleinbroer durft ook niet alleen te slapen. Begin jaren 90. Een Syrisch gezin met 4 band krijgt een schoolplak in de doopsgezinde tjerken van Rottevallen. Het zult 2 heel lied worden. Dan dient zo iemand het land te verlaten als sluitstuk van het beleid en dat is een zorgvuldig beleid. 1000 dagen is een podcast door het langste tjerkenasiel van Nederland. Van Omroep Friesland, de Ljouwerte Kranten en het Fries Dagblad. Ik kan 1 tot 20 tellen. In het Fries? Ja. Doe eens. 1, 2, 3, 4, 4, 5... 4 dagen lang, van 24 december aan. Op Spotify en de bekende podcast-apps. Nu bij Sani Direct 40% korting op badkamers, plus een gratis wielerrooi en bochttoilet. Omroep Friesland, Noorden weer live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste Jaloero van Noorderwien Live. Dat ik echt met verwondering naar mijn speltje zit te zien. Dus je hoort ik van de cadeautjes, Regina. Ik vind het speltje echt helemaal fantastisch. Ja, die vind ik moet hem nog wel even vloggen. Ja, vloggen maar. Dus, ik dacht eerst, het is het Elstaren kruiske. Maar nee, het is echt een Noorderwien Live met een pompenbladje. En en die is echt heel mooi. Die heeft mij naar bed. Ja, de rendier knuffel mijn Noorderwien Live t-shirtje en natuurlijk mijn Slayer op de reg. Is dat geweldig? Ja? Ja, ik heb even heel wat leuks. Want ik ga zo'n leuk peteer met Boas Memhoorn. Wil een beetje Boas promoten, Joet, hè? En, maar wist al dat hij in Zuid-Afrika opgegroeid is. Dus, en ik had hem met je memory hoorn. Misschien is het wel een idee. Een mooi nummer in het Zuid-Afrikaans, hè? Zuid-Afrikani, Boas. Dit is een jongen van 18, die wordt net om mem had, denk ik, hè? Nee, maar als mem... Hassan leeft hij, daar stinkt. Nou, maar hij krijgt... komt letterwollers. Nee, maar hij krijgt bandcoaching. Gaat er met mem hoor. Ja, nee, maar, en dan zitten wij als mem een beetje op de bank over uw zoon te praten. En dat is gewoon... dat jij het biedt libben. Ja, dank je. Nou, jij, nee toch? Nee. Je bent toch... nee. Gaan we niet doen. Sorry, man, maar, Was wel een leuke tijd in Zuid-Afrika? Ja, fantastisch. Mooi. Ja, nee, dat was fantastisch daar, maar dat gaan we niet doen. Nee, mooi. Wat ga je spelen? Thanks, but no thanks. Ja, ga spelen, man. Boas, live in Noorderwien! Thanks, but no thanks. I'm already in for the night. It's been a long day. Tomorrow I'm getting up early.
but I can come over right now. 'Cause girl, yeah, I know what you're all about. 'Cause you're only calling 'cause whiskey working tonight. You're only saying you mess me up, but you don't, girl, it ain't right. Yeah, I'm just a number you call, and I know you don't really want it. Thanks for no thanks, girl, I'd rather be lonely. Thanks for no thanks, yeah, we're better off in the past. Oh, there's nothing to say, 'cause darling, you already said it. Baby, I'm letting you go. I hope you find someone to hold, 'cause you're only calling 'cause whiskey working tonight. You're only saying you mess me up, but you don't, girl, it ain't right. I'm just a number you call, and I know you don't really want it. Thanks for no thanks, girl, I'd rather be Cause you're only calling 'cause whiskey working tonight. You're only saying you mess me up, but you don't, girl, it ain't right. Yeah, I'm just a number you call, and I know you don't really want it. Thanks for no thanks, girl, I'd rather be lonely. Oh, thanks for no thanks, girl, I'd rather be lonely. Thanks for no thanks, I'm already in for the night. Boas, geweldig. Wel heel grappig trouwens, dan Sanne Roffel stiet je niks meer. En we gaan er ook even hoe de misverkiezingen gaan. Maar hoe 2 weekend was het een heel oorklusje, hè? Ja, Jurre stond ik naar de slag. En toen zei de correctie in mij, die dat Boas daar eens een keer spelen, hè? Ja, dat voel ik. Big oude maar niet eens. Ja, nou ja, na je hier. Ik zat straks met mijn bepraten. We kunnen het nou net meer regelen, maar ik vind wel dat hij daar thuis zit. Wat is die functie daar eigenlijk? We hebben een studentprogramma opzetten. Dus eigenlijk om de studenten te integreren in het festival. Oké. Maar dan net alleen nog techniek, maar ik faciliteer eigenlijk hosten ze eigenlijk van A tot Z. Ja, en van welke opleiding je dat uit? Van alles. Ja, hè? Ja, NHL, Standen, Noorderpoort. Heel breed dus. Friese Poort. Ja. En daarna werd er ook met de Miss Beauty of Friesland verkiezing. Hoe lang doet dat nou al? 2012 ben ik begonnen, dus ja, best een tijd. En dat gaat maar terug, hè? Want het is nog steeds populair. Wordt het ook heel de dreiging om vrouwen te vinden die mij doen, of juist net? Nee, eigenlijk net, want nou ja, het is van 15 tot en met zo'n 20 jaar, dus dat is wel een grote range. Ja. En vaak famkes die mij die in hebben, die zitten in hun zuske of buurfamke van, nou ja, dat must echt mij wel, want het is iets om nooit wet te vieren. En er zitten een paar van die dames hier achter de bar en dat binnen absolute ambassadeurs. En ze zijn echt heel enthousiast over de manier waarop het gaat eigenlijk. Hè? Ja, zeker. En nou ja, als bloemen plakken, dat vind ik altijd het hele. Dat is goed teken, toch? Dames, ja. Nee, maar als niks meer van hun jas, dan. Nou, daarom. Dus dat is ik heel mooi. Er binnen kansen om verder te gaan. Ja. Hoe ben je al weer? Hebben we alweer inschrijvings of is dat alweer sluiten? Nou, de inschrijvingen binnen nog bezig. Dus vooral van 15 tot en met zo'n 20 jaar, die kennen zich op, Jan. Ja. En op 9 februari is daarvoor de casting. Jeetje. Ja. Zit ik al weer op.
Ja. Dus Eurosonic, even bijkomen. Ja, en dan gelijk we verder. Ja, en dan wij mem worden. Ja, ik nog. Ja, de eerste zelf wel krijgt je mee. Maar had het al? Ja, ik wist het. Wauw, spannend. Dan is het altijd wel een beetje de primeur. Zeg. Ja, ja. Nou, dames en heren, Sanne, voor de tweede keer. Ja, de oor is fjouwer, dus ja, we toksten. Qua planning, het mat maar... Ja, nou daarom. Hij kan lekker naar school en dan... ja. Wel leuk wel. Top, dat is de bierst. Die vooral ik trouwens. We nemen straks nog wel even een afskiën, maar drok de waanden. Alvast een productie op Eurosonic trouwens. Ja, komt helemaal goed. Super. Dankjewel. Sanne, jou een applaus, dames en heren. Dat is echt een bezige bij. En... ik vind het heel goed teken dat je mij misverkiezingen bezig bent. En dat mensen er heel enthousiast op zijn. Oh jee, ik begin te piepen. En het beste teken is dat mensen hun er veilig bevielen. Maar wel leuk blijven natuurlijk. Ik ben toen nog een piepen, jongen. Nou, deze dus, hè? Niet. Even snijden, Mickey, wat voor set wordt het? Want dat is weer met de Creedence verhaal natuurlijk. Ja, klopt. Dat is hetzelfde als we verleden jaren al gedaan hebben. En 2 sets Stones, 2 sets Creedence om te beurten. Zo kun je het nieuwe jaar wel in. Zeker weten. Heerlijk. We zin in. Doe je nog steeds orennummers van de Stones? Of zit je een playlist nou redelijk vast? Hangt er een beetje vanaf waar we spelen. Als we op een festival spelen, hebben we meestal ook zo'n set met alle grootste hits. Ja. En nou, zoals we straks ook met theater aan de gang gaan, dan is het ook heel leuk dat je hele andere nummers pakt. Wat is de bedoeling? Mijn verhaal vertellen, zodat het ook wat meer biografie wordt? Ja, klopt. Dat hebben we bij Bob de Boer ook gedaan. Hè? Dat je dan een verhaaltje vertelt over een bepaald nummer. Over Honky Tonk Woman of noem maar op. Een kort verhaaltje hoe het ontstaan is. Of een leuke anekdote erbij. Dat is heel leuk om te doen. En je bent 6000 rinnende Stones encyclopedieën of net? Nou, ik heb er ondertussen stil van lezen dat ik kerst bij niet te kop deel, hoor. Ja. Goed, jongens, welk nummer game het aan? Dead Flowers. Moest even improviseren vanwege dat het ding lek is. Dus, ja, goed. Dan ring ik even. Ja, ik moet er even down. Ja, mag het hele nummer wachten. En dan, ik word net in beeld meer. Dat is VM. Acoustic Stones, dames en heren. Yo! Well, when you're sitting down with your silker posted chair, I'm talking to some rich folks that you know. Well, I hope you won't see me with your ragged company. Well, you know I could never be alone. Take me down, little Susie, won't you take me down? For I know you think you're the queen of the underground. Well, you send me the flowers every morning. Send me the flowers by the mail. Send me that flower to my wedding. Well, I won't forget to put the roses on your grave. Well, when you're sitting back with your pink rose Cadillac, I'm making bets on Kentucky WD. Well, be in your basement room with a needle and a spoon. Another girl won't take your pain away. But take me down, little Susie, won't you take me down? For I know you think you're the queen of the underground. Send me the flowers every morning. Send me the flower by the mail. Send me
I know you think you're the queen of the underground. Will you send me their flowers every morning? Send me their flowers by the U.S. mail. Send me their flower to my wedding. Well, I won't forget to put the roses on your grave. No, I won't forget to put the roses on your grave. Their flowers. Dankjewel. Roelof en Einders nog een nummer. En ik zie Boas op. Boas, wacht. Je zit nu nog één nummer en dan ben jij pas aan de beurt. Ja. Hartstikke mooi. Ik doe nog even een rondje bij de Missendel. Want de komende dagen lekker lui of toch nog wat druk? Ik mag nog werken. Oh, ja. Bedoelst? Ik werk bij Rituals in Drachten. Hey, dus nog even aan de bak. Ja, dat wel. En wat nee, gezellig met vrienden of gewoon met een vriendje op de bank? Of, Nee, ik ben bij vriend van mijn vriend. Ah, ja. gezellig. Ja. Doe wat nee. Ik ben druk bezig met de voorbereidingen van Lingo. Pardon? Ga je meedoen? Ja, ik heb een manier bedacht om te berekenen welke letters op welke plek moeten komen. Oh, serieus? Ja, om zo de meeste hits te krijgen en hopelijk de woorden te kunnen raden. Oké, wat zit je in een soort voorronde? Of mag je meedoen? Of moet je je nog opgeven? We zijn door de selectieronde gekomen, mijn vader en ik. En binnenkort, aan het begin van dit jaar, hebben we de opnames. Laat even weten als je aan de beurt bent. Zal ik doen. Oh, Leuk. super. En oud en nieuw voor jou dus, druk dus. Ja, studeren. Oh jeetje. Maar ook wel gezellig. Ja, toch ja. En wat mij voor jou? Nou, deze dagen eerst even lekker rustig aandoen, een beetje nog studeren. En met oud en nieuw gewoon met vriendinnen. Ja. Lekker chill. Ja, precies. Superman. Kom eens weer. Dank u wel. Blijf lekker hingen, maar kom eens weer de missen van Miss Beauty of Friesland. Man, hebben we nog een Stones noem ik hem net? Ja. En dan geef ik daarna weer naar Boas. Volgens mij is het al een cirkeltje voor hoe net. Even, hoe laat en waar, Stijn? In Oude Beeldzeil. Waar in Oude Beeldzeil? Bij Jook. Grauwpeert? Ja, Grauwpeert. Ja. Vanaf jouw roeren? Ja, veel roeren is zet 3:30 de zaal open. Dus zin in. Net stenen met een hinder. En welk nummer ga je hem doen? As This Go By. Oké. Prachtig. Dames en heren, Acoustic Stones! It is the evening after day. I sit and watch children play. Smiley faces I can see, but not for me. I sit and watch as tears go by. My riches can't buy everything. I want to hear a children sing. All I hear it is the sound of rain falling on the ground. I sit and watch as tears go by. All I hear it is the sound of rain falling on the ground. I sit and watch as tears go by. It is the evening after day. I sit and watch children play. Doing things I used to do, and I think I knew. I sit and watch as tears go by.
go by. I sit and watch as tears go by. Dankjewel. Eindje en Roelof dus. Snijden je live. Audible Diek is er natuurlijk. Audible Style. Ja, ik ga dit altijd weer teruggekomen. In Groophaard. Hartstikke mooi. En dan kies ik nog naar Jack Bottleneck. De keuze zo'n dag en die speelt er in Kooiaap. Ging ik naar Boas, die komt uit Haast. Maar er nog spelen de komende dagen, weekend? Op Schiermonnikoog speel ik met daarin bij een muzikantencollectief Jellyfish. Oké. En dan nieuwjaar gaan we weer los. Wat 2020 voor die worden? Ja, het wordt een mooi jaar. Afgelopen jaar was ook niet slecht, toch? 2019? Nee, afgelopen jaar was echt een jaar, ga ik niet snel vergeten. Nee. Mooi nieuwe dingen gemaakt, mooie dingen beleefd. Ja. Afgelopen zomer veel gespeeld. En 2020 wordt weer een mooi jaartje. Maar concrete plannen? Ik bedoel festivals of misschien zelfs de studio nog eens in? En heel misschien. Heel misschien. Ik ben lekker aan het spelen, lekker aan muziek aan het maken thuis. Ik ben al knetterjong, man. Ja, daarom. Ja. Ik moet mijn tijd lekker nemen. Ze weet ding wel spelen. Hier weer gewoon, Noorderwind Studio. Ook 2020? Ja, helemaal goed. Oké. Ja. Anders kom ik je halen. Ja, kom maar naar Haas. Kom ik naar Haas. Koffie staat altijd voor je klaar. Oude zoon. Ja, oude zoon. Het laatste muzikale wordt is een dijk. Welk nummer je aan? Dit is Devil in Me van Anderson East. Te kijk, dat is er eerst. In deze laatste aflevering van Noorderwind Live. Dames en heren, Boas! There's a girl in Shelbyville. She gave her life to Jesus. Goes to Leon Baptist Church, where her daddy preaches. She's pretty as her mama, only 23. Yeah, she could be an angel. Lord, she's bringing out the devil in me. Lord, forgive me for what I'm thinking. It's Saturday night and I'm high and I've been drinking. She's come tomorrow morning across the aisle. I look over and see her smile in my head. On the crossing. 'Cause Lord, forgive me. She's bringing out the devil in me. Sundance in a willow tree, the moon on the water. I know the Lord's been good to me. Oh, when I look at that preacher's daughter, she's my Delilah, brings me to my knees. She could be an angel, Lord, she's bringing out the devil in me. Lord, forgive me for what I'm thinking. It's Saturday night and I'm high and I've been drinking. Just come tomorrow morning across the aisle. I look over and see her smile in my head. On the crossing. Lord, forgive me. She's bringing out the devil in me. Lord, forgive me for what I'm thinking. It's Saturday night and I'm high and I've been drinking. She's come tomorrow morning across the aisle. I look over and see her smile in my head. On the crossing. Lord, forgive me.
Devil to me, dames en heren. Wauw, fantastisch jongens, fantastisch. Boas en de hele band, dank je wel. Tot in 2020 zoek ze willen. Doe ik eens terug, hè? Gewoon trots zetten, de beuker in op zijn wals. Ja, zeker. Oude hazen. We gaan ervoor. Hartstikke mooi, man. Boas, dames en heren, wat een geweldig talent. Roelof en Einte, dankjewel. Succes in de Oude Beltsiel. Dankjewel. Grauwe paard, dankjewel. Je bekent dus ook nog naar Kooiaap, Regina. Dankjewel voor die laatste vlog. Ja, ik bedankt voor 2000 en ik zeg, wij komen weer om in 2020. Bedankt voor de knuffel, prachtig mooi. Bedankt voor het mooie speeltje. En missen, dankjewel voor je komst. Goed 2020, meesken, Noorwien. Dag. Hoi.